Aanhouden wint, hè, is het dan. De aanhouden weer. Nou, nogmaals, welkom. We zullen aan zijn vooruitblikken op deze wedstrijd. Want ik zei het al, we beginnen dus een oeren jeder. En dat had alles te krijgen met de waarsomstandigheden. Laten we de expert er gelijk maar bij heljen. Goedemiddag, Jan Jongman. Nou, goedemiddag Arjen. Ja, we zijn hier wat jedder oren dagen. Dat heeft alles te krijgen met de wind. Daar kom ik direct wel even bij wat waarom. Het weer vanmorgen nog rustig. En toch een hele drukgebied. Maar de wind die helle in de rin van de morgen om. Ging naar het zuidwesten toe. En die is van middag om een uur zien is hij 4 uur boven. En om 3 uur is hij al 4 uur boven. Maar uitzitters in 5. En om 5 uur hebben we uitzitters in 6 erin. Ja, dat is wel wat te dreig voor de discussies. Maar al met al hebben we er vanmiddag weer een mooie zielerij van maatje. Nou ja, Sageer Vetjent, ik hoop net dat ze de boot in gaan. Ja, we beginnen dus een oeren jeder, Dirk-Jan. Snap je dat? Is dat een logische keus? Ja, dat is een hele logische keus. Als er weer kaarten wat short, dan komt er gewoon een hoop wien aan. En dat zal het einde van de middag of in de jong. Ja, en dan je de mogelijkheid hebt om een oeren te beginnen, moet je dat gewoon doen. Ja, en is dat dan echt makkelijk van alle skippers die bij samen om? Of is dat nog wel een heel geregeld? Nou, je komt hier om te zielen. Dus er moeten natuurlijk wel wat zaken regelen worden. De lunch of het eten al met z'n allen. Maar in principe ben die man hier om te varen. Dus die vinden het helemaal geen probleem om een oeren te beginnen. Nee. Maar die catering moet dus ook jeder. Dus het moet ook jeder eten. En wat eten ze dan? Ja, nou wij eten altijd grootste vlees. Dus ja, dat zal nou ook wel zo wezen. Of pasta's voor de koolhydraten. Maar ja. Dus eigenlijk die oude routine hier is er niks verloren? Waarschijnlijk net, nee, daarin. Nee. Nou, laten we eventjes jaren naar Bart Lekkerkerker. Hij is de wedstrijdleider hier op Hegemamar. Ja, een oeren jeder beginnen. Nevens mij is dat uniek, of net? Ja, bij mij weten niet eerder voorgekomen in de SKS. Maar op basis van de weerberichten die we gisteravond hoorden van Jan Jonkman, leek dit de meest verstandige zet. De wind neemt dermate toe aan het eind van de middag dat we om een volledige wedstrijd te kunnen varen dit verstandiger en veiliger vonden. Wie het een makkelijke beslissing? Maakt u mooi een soort partijen om tafel, ook vergunning technisch begelijks? Nee, het past allemaal binnen onze gewone vergunning. Omdat eigenlijk ook al bestaat er een mogelijkheid om de inhaalwedstrijd op de ochtend in Woudsend te doen. Dat is een veel grotere ingreep. Dit is eigenlijk alleen voor onze vrijwilligers een kwestie van een uurtje eerder beginnen. En dat wil iedereen met alle plezier doen. Dus geen probleem. Dus we beginnen oerenjedder. En hoe ziet die wedstrijd er dan uit? Wat voor baan krijgen we bijvoorbeeld? Baan wordt baan A. Dat wil zeggen een zandloper bakboord om. En dat doen we ook vanwege de veiligheid. Omdat dat een baan is die we makkelijker veilig kunnen houden. En als het echt te hard toeneemt, kunnen we die zo aanpassen dat er ook niet meer gegijpt hoeft te worden. En dat vergroot de veiligheid ook weer een stukje. En Songlass, dus de eerste keer dit jaar dat we die baan erin krijgen. De finish, is die ik nog, denk je hem dat ik hoe naai, mooi het onhelling van de wien? Nou, op dit moment eigenlijk nog niet. We proberen gewoon een volledige normale wedstrijd te varen en het liefst dan ook een finishlijn erin te leggen. Als het nu in één keer snel omslaat, als we zien dat de scootjes het niet meer kunnen versjouwen, dan korten we hem af bij de eerste de beste boei. Dat zei de wedstrijdleider Bart Lekkerkerker. Ja, is het een logische... Wat vies ik van de route en Songlass? Voor het eerst dit hier geloof ik. Hè? Ja, op grauw, maar daar heb je net zo volle keuze. Maar ja, ze hebben wat meer speling om de baan wat te verhoren. Dat is wel een goede zaak. Maar vaak zeggen ze echt wel een Songlass is wat voorspelbaarder. Dat kan het wel zo wijzen, maar dat is nou ik aan de wedstrijdleiding om daar gewoon goed mee om te gaan. En als die er goed mee omgaan, dan komt er een fantastische wedstrijd uit. Daar heeft ze alle vertrouwen in. Daar heb ik alle vertrouwen in, ja. Dan naar Rinus de Jong, de Grutske koprenner. Man van de Jouwer, van de Oorlog Thuis. Ja, we zijn niet gekeken al, Doop is de laatste kampioen. Maar het juiste scootje. Nou, Cini letter. Rinus de Jong zit bovenaan in het klassement. Waar heeft de Oorlog Thuis de oude het Cini, waar heeft ze west? Nou, volgens mij hebben ze altijd wel aardig meisield, ja. Alleen als ze nou het stap kunnen maken naar de echte tops is maar. Maar ze die nooit echt mooi om te prijzen. Wel eens een dijprijs, maar net voor het eindklassement. Nee, en waarschijnlijk hebben ze nou goed geïnvesteerd in materiaal. En hebben ze de bemanning op orde, hebben ze goed getraind. Hebben ze bij een Kramer nou aan boord als adviseur. Ja, want die wie er bij Dijk al. Wij hebben een perieshield, ja. Wel een hier of 4 of 6 volgens mij, ja. En wie had toen al dienadviseur? Hij dient toen hetzelfde als er nou bij Rinus doet inderdaad, ja. Dus die had al heel volle scootsie-ervaring, want die vaart natuurlijk IFK's. Dus die kent het jouw scootje heel erg goed. Dus ja, Rinus moet vooral goed naar hem luisteren. Ja, dat zoek ik zeker van. Want hij had ook al onkundigen. Want er wordt wel zijn, Rinus, kamikaze Rinus, risico Rinus. Hij neemt wat te volle risico. Hij had wel zijn in die tweede week, jongens, ik zal een beetje letterlijk op de rem traapje. Ja, wat Rinus dwamut, je had natuurlijk de oude jaren steeds het risicootje nemen moeten om eens een keer bij de top te zien. Maar nu had het scootje zo goed van elkaar, dan hoeft dat eigenlijk net meer.
Maar ja, leer dat dan maar eens uit. Dat valt net mij. Maar dat moet er eigenlijk de tweede week wel even van. Ja, dat wordt heel vaak zo, hè? Het scootje rint, we hebben het goed van elkaar. Maar wat is dat dan? Wat maak je dan goed van elkaar, hè? Ja, dat is sowieso een gevoelskwestie. Maar die man erop zielen en je gaat van wal en je zet het zeil erop. Je weet in een paar tellen of het scootje goed leidt, is maar. Maar voordat je daar binnen, ja, dan moet je wel een hele hoop uren meidje om dat van elkaar te krijgen. En viel dat dan gewoon in die peertel? Ja, zoals Rinus veelt het meteen aan zijn helm houdt en zijn roer. Ja, en de vakkenist verneemt het aan zijn vak en de scoorteman aan het grutzeil. Dat is een combinatie van factoren. Do wist hoe het mat om, hoe het is om kampioen te worden. Er is trouwens maar één in de hele vloot die dat ook weet, hè? Dat is Douwe Visser van Grauw. De rest weet helemaal net wat het is om kampioen te worden. Hoe wil je kampioen? Nou, toch er sowieso een hele hoop tijd en energie in te stappen. Bij deze is Huzum uitsletten. Nou ja, als je presteren wil, moet je gewoon varen. Dan moet je een oermeidje. Trainen. Zo simpel is dat, ja. Je moet op een inspielerrijtje, je moet als skipper het skip leren kennen. En je moet weten wat je materiaal doet. En je moet een commissie hebben achter je die de financiële middelen voor elkaar krijgen kan om te investeren. Is de Oerop Thuis, is dat een kampioenskoetje? Zeer zeker. Het is nog maar één keer SKS-kampioen worden. Maar het jaagt gewoon in de top dus. Zeker weten. Dan mijn orenfavorieten. Want wat ben in die 9? Ja, we hebben dus niet gekregen door Rinus de Jong hoorn. Op het tweede plakje derde woord. Is dat echt een kongshaver? Dat is hartstikke knap. Heel verrassend voor mij, ja. Ik dacht Grauw en Heerenveen die strijden om de eerste 2 plakken. En nu zit jou erbij en de Wout erbij. Ja, dat is alleen nog maar mooi voor de competitie dat zij is. Heel benieuwd wat die door Joet sowieso al en de rest van de tweede weken. Ja, maar dit is natuurlijk wel een beetje het waar van het Jouwse scootje, hè? Dit. Ja, dit is een fantastische topschoolte. Het geldt trouwens ik voor de horenscootjes. Maar de jouwere die moet wel een windje hè. En dat het de oude dagen ik was jongen. Op Langwaard ging het ik prima. Zag ik eens even een beetje weer waarom. Ja, ik verwacht ze Joet echt wel weer bovenin. En één scootje heb ik nog net jet vandaag. En dat is het Ljouwerte scootje. Ja, hier ik misschien nog wel een beetje meer van verwachten. Misschien hier ik die wel op het plakje voor jouwere verwachten dit hier. Maar ik kan nog komen vanzelf. Die doet het goed. Weer misschien een beetje wisselvallig. Maar ja, onderschat die man ik net en dat ken ik maar Joet Skreksewijzers die mij de eerste prijs van terug in. Ja, maar dat is vaak zo. Hè? Als je echt mooi wil willen, dan moet die wisselvalligheid eruit. De rietengiet, die moet eruit. Ja, je moet heel stabiel proberen te varen, ja. En het vervelende is dat je dat elke keer op een oorwedstrijd doen moet. Maar ja, wil je presteren, dan moet dat er wel uit. Ja, zo simpel is dat wel. En dan de Grauwsters, want ja, hier zie ik alweer bij, ja, zoals elke nien eigenlijk, ja, de absolute topfavoriet met Douwe Visser. Hij had nou 8 keer het kampioen geweest. Hij wil heel graag nog een keer kampioen worden. Dan heeft hij hetzelfde aantal als zijn neef Douwe Visser van Snits. Kan dat nog of heeft ze al voortstreept? Nee, zeker net. Als het klassement just zit maar een paar puntjes tussen. En dat kan naar Joet weer heel oorswijzen. Het voordeel voor Grauw is, die zielen al jaren met dezelfde ploeg. Die weten precies wat ze aan elkaar hebben. Alleen dan heeft dit hier volle meer concurrentie. En misschien wel meer concurrentie dan dat van tevoren dacht hier. Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, en dat maakt de competitie heel erg mooi. En dat betekent ik dat die man echt aan de bak moeten. We hadden het vorig jaar misschien wel een beetje makkelijk lieken. Is het nou even ons. Ja, vorig jaar kon hij misschien een keer zo nou en dan een flateke permitteren. Dat kind dit hier dus echt net. Nee, Vlietnier zegt wel dat hij best wel van achteruit soms komen moest. En als er dat nood was, dan moet er een peer voorbij die best wel heel hard zielen. En dat valt net mij. Hast du trouwens best nog bot belutsen bij het Jouwste scootje? Nee, ik praat wel eens met bestuursleden, met manningsleden, maar net via de netbot belutsen. Nee, ik volg het op afstand, want ik ben een Lemster, dus ik volg het Lemster scootje heel goed. En jouwer uiteindelijk ik. Ja, dat vind ik wel leuk om die van dichtbij te volgen. Ja. Het Lemster scootje hebben we ook nog net neemt. Jasper, de debutant. Jasper Visser. Elke Dijkstra neemt hem consequent als toekomstig winnaar. Ja, ik denk dat hij daar ook gelijk in had. Hij heeft op Langwaard prachtig mooi zield en wel mooi naar voren zield. Ja, en hij komt als debutant wel in een gespreid bedje uiteindelijk. Nou, hij heeft wisselen met zijn height. Hij op het voordek, hij op het achterdek. De andere debutanten hebben dat in die zin volle moeilijker. Dus als debutant, van alle debutanten, alle jouw debutanten, heeft hij het makkelijkst? Jawel, maar dat betekent net dat het samen even giet. Hij moet het nog wel even doen. Want hij stiet ik aan de start. Hij zit ik bij die 10 minuten. Hij zit ik in die vloot in Grauw. Waar de zenuwen een beetje tot lief en again. Daar moet hij ik mee om te gaan. Ja, want hoe gaat het nou? Want ze zijn nu al heel lang aan het inzielen. Hier op Hegemamar, hier achter u. Die spanning die bouwt stadig gewoon op. Ja, dat is wel saai. Maar Savalowien moet je ik weer net te sneller maar op gaan. Want je moet ik in die laatste route die grutskoot nog aan krijgen kennen. Ja, die bouwt op. Die bouwt op naar die 10 minuten en dan bouwt erop naar de start daar. Ja, dat is elke wedstrijd Wessa. En de Ian kent dat denk ik wat beter mee omgaan dan door. Ja. Ja, hoe doe je de stoot dat?
Hele hoop kauwgom kauwen volgens mij. Ja. Ja, Maar koest ook goed met de spanning omgaan? dat ging wel redelijk, ja. Ik kook nog wel aardig eten van tevoren. Dus hij koe dat totaal net. Nou, ik koe dat gelukkig wel. Die Heid, echt 2 keer kampioen natuurlijk met het Lemse scootje. Ja, ziet nog hier op mij voor. Dat is ook wel leuk trouwens, ja. Ja, maar om daarop vooromkomend, ja, dan komt ze natuurlijk uit de skipperslaag. Oors kist net mooi wat met jouw scootje. Komt er nog een keer weer waarom dan? Ja, zeg nooit. Ik krijg die vraag van volle vaker. En misschien kroept het bloed wel eens waar het net geen ken. Ja, dat hij het zult leren. Nou, bist er wel eens een keer benaderen? Ik ben wel eens een keer benaderen, ja. Toch waar? Nee, dat vertel ik die net. Nee, echt net? Nee, maar het bloot even tussen nu. Ja, dat geloof ik. Ja. Ik ben wel eens benaderen, maar toen past het net in mijn leventje op dat moment. Nee. En misschien is dat audio wel heel hoors. Maar voorlopig is het goed aan. Dan kan ik eens even bij die zitten hier. Dus Dat is echt, ja, want hoe bevalt het? Want we hebben dus heel vaak zo van, oh jongen, Jan, kom nou eens een keer bij u aan boord te gast. Mooi praten, fabbeskoogje. En dan zou het altijd nee. En nou, hoe bevalt het? het valt me net in. Nee, laten we het erop houden. Ja. Goed zo, dan nog één scootje. Dat is het Huizemer scootje, zijn we niet kreeg al. Sander, die neemt nou het helmhout oer van zijn broer Siete. Sneun die het net terug bij Starum. De wie er zelf net echt heel rauwig om. Want hij toch met het droegen waren en dan in de buurtmaatje. Ja, wat, hast u nog een tip voor hem? Nou ja, als je in ieder geval de kop koel houden. Want ik ken Sander net zo heel goed, maar die koe in het verleden nog wel eens even... nou ja, hoe moet je dat beetje net een beetje op zijn naad wijzen? Nou, daar had er ook geen tijd meer voor. Dus hebben we het vooral de kop koel houden en ja, gewoon goed om hen te luisteren naar de mannenkleden. Dat is het belangrijkste, denk ik. Ja. Goed zo. Dan, ja, dat scootje heeft wel skeer natuurlijk. Hè? Is dat nog vervelend of als dat één keer gerepareerd is, is het clear? Nou, ik zeg een foto en dan koest hard van binnen naar buiten stappen als ik Rutte ziet het gaat erin. Dus ik ga ervan uit dat die man het professioneel repareert. Hè? En dan met dat wij wijzen zat het daarvoor weer. Zeker ja. Nou is het je wel vaak zo bij woord zijn hier op een gegeven moment maar een valse start. Ja, dat zei Geertje krijg ik. Dat is hier eigenlijk een traditie aan het worden. Ja, laten we hopen dat het nou in één keer goed gaat. Ja. En als het gebeurt, ja, dan gebeurt dat. Dan, dat lost ik wel op. Maar het gebeurt je, ze zijn roppig, denk ik. Tweede weekend begint ze wel weer wat snel litten. Ja, zeker. Wat is nou het mooiste plak? Waar moet je nou lezen, denk je, bij de startlijn? Ja, zoals je dat ze de scootjes de lijnbalans gaan. En dan zie je ze voor hunzelf het beste plakje uit. En doordat die wien wat vlagerig is, misschien een beetje skifterig, kan het de ene keer wel bovenin wijzen en de andere keer weer onderin. Ja, dat is echt heel erg afhankelijk van de wien op dat moment. Is er zin hoor? Ja, laten we maar beginnen. Ja, laten we maar beginnen. Nou ja, het wordt nog eventjes, want het 10 minuten skot dat Matt Aansen nog klinken. En dan gaan we hier echt los hier achter u. Als er nou een skot voor de boeg, waar wint het Joert? Ik zou mijn centen inzetten op een lemmer. Op Lemmer? Ja, absoluut. Ja. En waarom? Omdat het Lemsterwaar is. Omdat, Wat is Lemsterwaar? Dit is echt Lemsterwaar. Ja. En hij had heel goed zielt op Langwaard. Het zielde dus heel sterk naar voren. Wie het ik zo'n mooie topscooter. Dus het kon samen wijzen dat hij het heeg eigen gooit. Ja. Ik ben heel benieuwd. En welke favoriet liet het Joert al weten? Oh, dat is gevaarlijk, hè? Ja, dat kan natuurlijk maar ja, nou ja, ik denk dat Janne Wout misschien wel een beetje tussenuit zakt. Ja, ja. Omdat... Dit is net echt Jenne Woordsterwaar. Ja, maar, jawel, maar dat is ik weer naai om zo bovenin te staan. En misschien heb ik het compleet mis, ja. Maar ik zou het mooi wijzen voor die man dat ik het mis heb. Maar ik denk dat die misschien wel eens een stekje vallen dit kan. Zo is dat. Nou ja, is toch een, ja, wat doen ze nou al hier op de scootjes? Ze zijn nog wat ontinsield. Ziet je nou al een beetje het favoriete plak bij de startlijnen? Ja, je moet ervan uitgaan dat de trim nog goed is. Dat ze daar niks meer aan hoeven te verhoren. En nou is het watje op de zien. Goed om je heen te zien, bij de wienlight, bij de vlagen lezen. Wat de wind doet, of er nog buien aankomen. Want dat wie op lange waren, ik mooi dat die buien zo nou en dan voorbij komen. Dan skift het de wind. Ja, als je dat in de start hebt, dan moet je krijgt misschien even een ding dwan die je nou denkt te doen. Ja. Volgens mij komt no act daar is dan het 10 minuten skot. Dus wij gaan er nou uit voor de reclame. Wij gaan hopelijk een hele mooie wedstrijdje in, Dirk-Jan. En wij gaan er nou even uit voor de reclame. En dan komen ze gauw als mogelijk bij jou weer waarom. Voor de 6e wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Ah, goeie.
Op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis hoorn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Deze simmer scoor je bij Wijmaharen in Westereen warme deals. Ontwol 15% korting op hout en 10% op pelletkachels. Pak die simmervoordeel en kom gauw del. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier op Hegememaar voor de 6e wedstrijd van het SKS-kampioenschap. De wedstrijd zit werkelijk op punt van uiteenzetten. En dus is het heeg tijd om uit te schakelen naar commentatoren Geertje de Vries en Ilke Dijkstra. En Geertje, ja, waar is voor jou eigenlijk Joert de absolute topfavoriet? Ik heb het toch op de Jouwer. En dat komt omdat ik even zien heb naar de voorgaande jaren. En dan blijkt dat de Jouwer hier eigenlijk altijd goed zielt. 2 keer treden we een keer vierde win. En nou, het is echt ik waar voor de Jouwer. Er zit een soort wien. En we weten ik al van vorige week dat de Jouwer daar heel goed mee omgaan kan. Naast mij zit Ilke Dijkstra. Wij zullen hier een bezoekje van een beetje goed op de hichte te houden. Van alles wat er bad hier op Hegememaar. En ja, we zullen het verzels eventjes helemaal Ilke oer de baan die erin leidt. Er leidt een songlas in. Ja, Arjen die hier tussen krijgt ik al eventjes oer met Dirk-Jan. Een songlas, wils als we weten van de wedstrijdleider Bart Lekkerkerker dat hij er het liefste een gate in leidt. Lees nou eens uit Ilke, waarom ken dat net van een midje? Nou, het kent wel. Ja, eerst maar even dat songlas. Ja, en dan zullen we dus maar eerst om boeien heen. Ja, die leidt de bopperste tonnen. Bakboord ronde. Dan gaan ze dwars door de baan uit boei 2. Als die baan heel snel is, dan wordt dat ik haast een vaderwiensrek. En dan krijgt haast hetzelfde effect als van een op- en delbaan. Bij boei 2 gaan ze omheen. En dan kruisend naar boei 3, bakboordronde. En dan naar boei 4 en van boei 4 weer naar 1. En zo gaat dat zo terug tot de commissie zei van nou is of het is tijd of het was omstandigheden verhoren is het. En waarom die baan, de wedstrijdleider zei ik al. Als de wind die zal ik draaien. Hij is gewoon heel onwis. Nou, van de morgen blak stil. Hij neemt nou al taak. We zien nou al bij verschillende scootjes. En we wachten even op het 4 minuten schot. 4, 3, 2, 1. Nou, dat wie hem. Het 4 minuten schot. We zeggen dat er nog scootjes op het allerlaatste stuit nog een dwaande wie om een river in te loeken. Maar ondertussen zullen we wel alle tuigen op. Want het is voor die skippers ik heel moeilijk kiezen. We zeggen gewoon, die ben vol tuig. En die had er een river in. Datzelfde probleem had hij, als ik een heel lang verhaal nog even aanmaakje. Datzelfde probleem had die wedstrijdcommissie. Wat doet hij wien? Hij stiert gewoon net de hele week. Ja, net dezelfde kracht en net uit dezelfde hoeken. En dan mooi een songlas. Kerst wat makkelijker de ton verhoren. Dan hoeven we er net in 1 keer 4 ton verhoren worden. Maar dan kerst boei voor boei. Steeds maar verslepen. En dan kerst de baan breder maatje. En dat is het voordeel dan hoe ze net de giepje.
Nee. Dus als het dan... En giepje met deze wien is voor zelfs gevaarlijk. Of tenminste, als het even misgaat, dan is dat heel gevaarlijk. We binnen aan boord, Joet, bij het Akkermeskoetsje. En we konden ze krijgen dus 4 minuten voor de start heel mooi zien hoe ze bij Akkerem het grutzeil deldien. En de just nou ik in het beeld die reef zitten. Het grutzeil is dus lietser maken omdat het hut waait en omdat er nog meer wien verwachten wordt van een beetje. Dus Akkerem die hier 4 minuten voor de start hier ze het grutzeil nog deel, had er een reef in dien. En dat zeggen we ik bij Ljouwert gebeuren. Ja, Ljouwert, daar weten we van dat hij een heel soort zeil heeft. En met deze wien is het misschien wel te volle. Dus het lijkt mij verstandig dat ze daar in die reef in dien hebben. Nou, dan en is... dan voor de mensen die ijs heel dan net weten wat een reef is. Hè, die scootjes mooi vinden. Ja, dat is geen houseparty voor gabbers of zo. Maar dat is het grutzeil. Laten ze wat zakje, die rollen ze van onderen op. En dan ik voor hier bij de mast, daar wil ik de hals zoeken. Die wordt omheen gebracht. Dus dan hast minder kanten meters en kerst alle wienvlagen beter on. Ja, de Jouwer had er dus ik een reef in. Nou, Ljouwert en Akkerem, dat weten we. En we zullen dat verder even zien. Volgens mij wie Walt Sainz krijgt. Ik dwaande maar het reven, maar staat het nou liek het... Ja. Walt Sainz hebben we hier in beeld. Liek het ik, ja. Ik sjurk altijd even naar de gaffel. Ja. Want die just dan die komt dan al het hele tuur komt daar wat niet onder. Ik liek het er haast op dat de meeste scootjes daar verkeersen gaan. Nou, in Huzum. Eerste wedstrijd voor Sander Meter. Je het op een hege maar. Ja, hij had het net makkelijk, liek het mij, om in te vallen en dan dadelijk zulke omstandigheden te treffen. Nou is Sander Meter wel een scootjeskipper. Die vaart al heel lang. Ik maai in de IFKS, maai zijn scootje de vriendschap. Dat trouwens vroeger ik nog, doe wie het nog balzet. Van balzet vind het. Maar intussen ben ze bij mij, volgens mij heet het scootje de Cites. En dit, wat grappig eraan is dat Sander Meter, de toekomstig skipper, de beëerde skipper van Huzum, de zoon van Johannes, de oud-skipper die naam had van het Huzum-scootje, die heet ik Sander. Ja, verwarrend. Verwarrend. En die wordt kleerstoomd nou in de IFK's om, die wil graag hoe 2 hier dan het Helmhout oernemen. Dus zijn neef Sander, die zit nou in het Helmhout. En dat is voor hem ik wel een hele gewaarwording worden. We moeten dus maar even concentreren op de start. Want het is nog een minuut. We binnen haast Safir. En de Sainz krijgt al heel vaak wat je vals starten. Dat komt misschien ook wel omdat ze dan een rustdag hebben. En zelfs 3 restdagen. En dan worden ze graag. Een aantal scootjes hier bovenin, waarbij de Jouwer, die had een mooi gat. Onder hem kan hij nog een aanvallers. Het maakt heel onderin bij de pinde zit Jervin. Die wil onder de wal stekken en we zitten nu op 46 seconden. Het lijkt dat ze nog een aardig handje draaien door het rustig aan. Ja, er zit iemand die ligt het helemaal. Dat is de Zuidwesthoeken. Die gaat nog een keer door de wind. De Jouwer zit je boppen. Die kan zelf kiezen wanneer die accelereert. Grauw zit weer net zo mooi. Grauw zit weer onder een aantal scootjes. Ja, die Jouwer jouwt al wat del. Die kan gas aan. Die kan heel mooi voortkomen. Als het, even Remy en we zitten op 20 seconden. Ze zijn nog een oortje van de lijn. Ja, er is nog net 1 uur heen. Maar de razerij begint omheen. Ljouwert die wordt omheen gedwongen. De Waalsijn komt er voort. Dit gaat goed komen. Daar is de start van de zielerij hier op Waalsijn. En Ljouwert vind ik een hele mooie start. De Lemmer komt er mooi bij. Jervin, het is ik de vraag hoe de wie nou in het eerste rak daar zit. Maar ik de Lemmer had van geen les. En dan zullen we weer even niet grauw, want het is toch de regerend kampioen. We hebben altijd op letten. Die hebt iets altijd zo mooi starten koer. En altijd vanuit de middenwaai start. De ijs altijd vanuit de middenwaai. Maar dat door dit hier nog net vol of stukken. Want de Jurgen Grauw weer, die is wel net heel goed voort. Die is heel min voort. Die zit onder een hele vloot met scootjes. De Jouwer komt er heen uit. Die had ik van geen les. De Jouwer had wel een les van Ljouwert.
Maar mooi het vooruitzicht op de waarsvoorspellingen dat we in ieder keer voortbinnen. Gelukkig maar. Nee, de grauw is absoluut net goed voor. Hier is Jouwert. Dat wel een hele mooie start hier. En de Jouwer weer mooi voor. Jervin weer nevens mij goed voor. Jervin die zit leger. Dat is nieuwsgierig. Die had echt ervoor keers nog bij de onderste ton. En nou is het even af. Huzem gaat al Trodewien. Die denkt, ik zie je er om een wetter op. En ik Janne Wout gaat Trodewien. Ja, dat heeft van een week al een Zuidlijn, Elke. Dan zit je achter saffolle scootjes. Dan ken je misschien maar beter wat de rommewien op ziekje. Zodat je in elk geval gong hebt. Maar je wil achter die oren scootjes del. Ben nou treien die te verkiezen. En Janne Wout, Huzem en die treden kan ik ze het net zien. En we zijn zelfs nog net bij de bopperste tonnen. Maar dan is de voorzissing van Dirk Jan dat Janne Wout doet als een minder Duitse hassoer. Hun start is in elk geval nog net goed, maar je weet nooit wat er in dit drakje komt. Maar sjur eens even hoor. De wien die is al aardig gewoon hier. Dit ben de grauwsters, die kiezen er ik voor om uit de vloot voor te zien. Oostjuwort voor het. En dan heel dal rechts, daar zit het veen. Jervin. Maar Lemmer. Jervin. Wat zijn zit er ik wel goed bij? Een heel veel boppen in. En ze lieken wat te laat starten wijzen. Wie het, we zien hem nou net, maar het is hier helemaal de Zuidwesthoeken. Ja, die maken nog, maar die krijgt hem er wel heel mooi. Hè? En die kan een hele lange bakboordslag. We zien hem nou, krijg ik alweer wat opsturen. En dat is ik even de vraag. Hoe reageert de wien er in die hoeken? Hij komt je wat onder het eilandje waai. Hier is de Zuidwesthoek. Ze kon ik maar gong oer die startlijnen. Hè. Ze kon echt gong zetten. En ben door heel veel pop in deze starten. Ja, het leek erop dat ze gewoon te laat bieden. En dit is ook wel waar voor de Zuidwesthoek. Hè? Die kan ik wel meer wien verstouwen. Hier ben we bij Akrem. Fok klappert nog even. Ze gaan correct Trodewien. Dus op dit beeld zus ik wel aardig hoe scheef wat het gaat. En dat Jan Jonkman gelijk heeft, dan wordt het nog schever van een beetje. Ja, dat wordt beurliging voor een man, maar deze ben ik wat wend. Ja, het. En nou is het altijd, soms keer dat dreef broeken en soms wil je me wel even uitgaan. En dat is altijd het vervelende met dit waar, want nou eert het redelijk rustig, maar... Ja, en wat komt er? We weten, maar die scootjes, ze kennen onder de wedstrijd, eens net inreven, dan moet het hele tuig nu onder. Nou ja, dan weet je dat je wedstrijd verlen is. Maar uitreven ken wel, hè, onder de wedstrijd. Uitreven, dan gaat het mes erin. Ja. En dan snijden ze gewoon die touwtjes terug. En dan de Jouwer. Mooi de oranje wimpel. Correct. Nou, luidt er goed bij. Ine vooruit. En ja, het is ik echt jouwster waar. Zodat het ik lemster waar is het ik jouwster waar. En ja, de start is belangrijk, maar je weet alles pas hoe goed je start wie als je bij de bopste tonnen bent. En dan, ja, het is het Westhoekje. Ik een hele mooie start, hè. Die Lloyd. En die hoor ik van Huddewien, hè. Ja. Dat skip, vind ik altijd dat het skip net aan zo'n formule dat zij er nadeel van haar. En, maar met Huddewien dan wordt die formule ik minder wichtig dan... Wat zo? Op het thuiswetter. Klaas van der Meulen. Nog net een heel goed kampioenschap. Nee, absoluut net. Absoluut net. Het rent nog net bij de Watsiders. En dan sjuggen we nou daar boppen in. Dat is deze eerste met de gele pet. Met de oren is ze nog ontslepen. Maar dat is de eerste bopperste tonnen. Er komen nu een tal scootjes stuurboortenboon. En dat is onder oren Zuidwesthoek. Akrem, de Jouwer, wat zijn. Ja.
En vanuit de Orenhoek, die zullen dus aan zijn bakboord aankomen. Daar komen Huzum, Jennewoud, Grauw, Langwaar en Ljouwert. En hier hebben we de lemsters. De lemsters. Ze moeten nog een slagje omheen. Ze moeten hem sowieso ronden, maar hadden ze dan genoeg ruimte om voor die scootjes die nog heger aankomen te lezen. Maar zij kennen heger en heger. Mooi in het beeld nou dat je de linkste scootjes juggen. Die varen een legere koers dan de lemsters en je orenscootjes hier bovenin. Dat betekent dat die wien wat heeks op die wal zit. De wal loekt altijd wat. Dus de scootjes die stuurboord en aan de rechterkant in beeld, die hebben meer voordeel van de wien. Ze matten hier al meer aan. Hier zien we de zijkant van het schip al. Jennewoud, hoe komt die daarbij? Die hier een mindere start. Maar ontnota heb ik nog geen scootjes jongen Geertje die geen rever in hier. Al wat moet het Jereveen wijzen. Die ligt het vervol te zien. Ja. En ontnota ken dat ik. Hoe komt Lemmer maar de Zuidwesthoek? Dat is nieuwsgierig. Rugs in beeld. De Lemmer hoe stuurboord. En die gaat nou al door de wien. Dan betekent dat zal denken dat ze het al onkennen. En dat liep het er ook op. Dat die oren wat het vier trossielt. En nou had Lemmer al voorrang. Dan met Jereveen achter de Lemmerdel. Het is het lemste scootje. Jereveen gaat voor. Oeh. Die draait hem in het gat. Even zien dat het al hier goed gaat. Ken is Jereveen op die door de wien voor Jennewoud. Dan komt Jennewoud er toch wel mooi uit, hè? En dan zien we toch dat die noodgreep van om voor te draaien voor Jennewoud goed uitpakt. Ja. Jereveen komt onder alles te lezen. Had hij genoeg gong om die tonnen te berennen? Ja, dat gaat al hier goed. Het lijkt wel dat de skippers al hier wat voorzichtiger zielen en dan komen wat meer rond te jouwen. Want bij de eerste tonnen zit iedereen altijd nog boppen op elkaar. Of dan net in figuurlijke in de dan. En de jouwer achterin. Of achterin in de middenmoot. Die liek een hele mooie start. Maar de jouwer en Grauw zullen tegelijk om deze tonnen heen. Hè? Werd net een goede start voor de Grauwsters. En Ljouwert, ik in de achterijn. Te gerren met Huzum. Nou om die tonnen heen. Dan hebben we al 10 scootjes aan die het om die tonnen gaan binnen. En dan is het toch de slag naar de Indie Quest. De hegerop in het veld. Die gewoon een groter voordeel hier. We zullen je het zien dat de winstskiftingen ik een heel soort bepalen. De oude gaat gelijk om die tonnen. Die zie ik het te vrije wien. Onboord bij het scootje van Akrum. Achterom. Akrum. Op een tredje in de plak. Ja, hast al wat een oerzicht. Ze hast alle hè? Maar hier hebben we de koprinners. En dat ik het Zuidwesthoek komt hier weer heel voor de wien. Gaat die nou ook heel hut. Had de Zuidwesthoek, ja, die had er ik een reef in liggen. Ja. In ieder geval een broekreef. Ja. Maar die zielt gewoon onder de Lemmerwaai ligt het wel. Ja. Prachtig. Om eens een keer. Ja, we praten de hele tijd al wat over een tweedeling in de vloot. Van het linker en het rechterrijtje. En die skietslier in punten is ik wel gigantisch. Maar mooi dat het dan eens een keer een dag is. Dat wat Trommeke zit. Want Rit Wikkers even lang waar. De orendebutant zit er nou ook heel mooi. Ja. En wat een die ik in dat rechterrijtje zit dan. Zoals ze dat dan nemen. En dat is meestal net gunstig. Die zit nou in het linkerrijtje. We hebben een volgwaarder van die tonnenronding. 1 de Lemmer. 2 Zuidwesthoeken. 3 Jennewoud. 4 Jereveen. 5 Langwaar. 6 Woudsijn. 7 de Jouwer. 8 Grauw. 9 Ljouwert. 10 Huzum. 11 de hele mannen. 12 Akrum. En 13 Drachten.
Zo ben ze om die eerste bopperste tonnen. En dan nou verder wien. Naar de tweede. Ja, en het is betiet natuurlijk. Ik nog betiet in de wedstrijd. Maar mooi, we gaan concluderen dat het voor het grauwste scootje dreig wordt om dit hier kampioen te worden. Of gaat hij dat allemaal? Vind ik wel heel betiet, Ilke. Dat door ik nog net seizoen, maar ze nooit uitvlakken. En ze hebben ik nog net een hele minne wedstrijd. Zonde is de minste wedstrijd die zo'n nota zilt hebben. Dus mocht het het helemaal misgaan, dan krijgen ze er nooit meer een 100 punten bij. Dus nee, dat is mij nog te betiet. Maar het is wel wat een kantelpunt, zou hier altijd op woord zijn van... Ja. Nou maar het wel de ontsluiting krijgen. En de wedstrijd is ik natuurlijk nog lang. Dus. We hebben al een paar keer gezien dat Grauw heel goed inhellen kan. Vanuit de achterlijn naar voren zielen kan. Dat heeft al 2 keer die in dit kampioenschap. Dus nee, net te betiet conclusies loeken. Het is altijd zo leuk om... Maar het laten we even het veldje en wie het je nou wel al hier... we hebben ontnoot de op- en delbaan, hadden hier het al even over. Maar nou moet ze wel al hier om dezelfde tonnen, onderwijze tonnen heen. Dus, en dat kan ik die nou al verklappen. Dat bepaalt ik een heel soort, de eerste onderwijze tonnen, bepaalt een heel soort volle gotten. Als er naast elkaar zit, dan moet er een heel boeten om. En dan ben er ook weer scootjes die er weer tussen prikken. Dus heel Westhoeken voorop. Ja. Dat is wel heel bijzonder. En heel mooi voor die man nu te staren. Het is wel straks... en het zit nog dicht bij elkaar. Dus we kunnen nog absoluut daar verder neer hoe ze. Maar dat ze nou je varon zielen. Dat is, nou ja, dat is mooi. Als je altijd wat in de achterlijn zit, dan moet je eens een keer een succes hebben. Ons niet de motivatie voort. Het is nou wel heel wichtig omdat ze om hier om diezelfde tonnen zitten. Zit je boord om boord of net? We kennen die lijn, is best ambitie. Dat is dus oer het achterskip, het helmhout van de Zuidwesthoeken. Dan moet je net die verbinding, moet het scootje maar in een rechte lijn achter zijn skip moet Veer zitten. Als het Jereveen ernaast zit, dan had die voorrang. Dus het is nou even, als er die 3 lengtecirkels in varen, dan gaat die voorrangsregel in. En dat is net een stippellijntje op het wetter, zoals bij voetbal, dat je precies kennen welke lijn het is. Daar gaat de lemmer, die doet wat in het gat. Nou eens even nieuwsgierig. Wat. En dan gooit de Zuidwesthoeken het nog eens een keer om. Ja, nee, ze moeten hier om op die eerste tonnen in. Hè? Dus die gaat nou wel door de wind. Ja. Die houdt het gat dicht. Ik verzinde me trouwens even hier. Het is, we moeten hier stuurboord om deze tonnen. Ja. Dit is tonnen 2. En dus, stuurboord om tonnen 3 en een bakboord om 4. Ja, ik verzinde me even maar de tonnen. Het is echt duidelijk wat Zuidwesthoeken. Lemmer zeggen we al een beetje voortvaren dat hij gewoon net naast het scootje kwam. Dat hij gewoon even rond te creëren om ik zelf die goed die tonnen te ronden. En het shirt Jasper Visser keurig van. En nou komt het ik op een goede boeironding gewoon. Lemmer als tweede. Dan zal Jereveen als derde nou deze tonnenronde. En nou... Waar is Jenne Wolt dan bleu? Want die is nog te redden. Ja, en die zit die gewoon... wat verlen, ja, maar Ljouwert had geen voorrang. Ja, ik al is het bakboord of stuurboord. Het is Jenne Wolt, die had gewoon voorrang. Je zit in feite al van de bopperste tonnen in een boord-on-boord situatie. En dan is Ljouwert wel echt een peerplakken opscoot in dit Vlaardewinsterrek. Want Ljouwert gaat nou eens 6e om de tonnen. En hier krijgt nog eens 9e om de tonnen. Ja, hier is even een discussie. Hè? Ja, Deze discussie bij Ljouwert. En die had je wel heel erg volle nadeel van. Ik denk dat... maar ja, ik meen eerder zie het dus gewoon... boord aan boord, als het heel veel aankomst en de 16 skipt was, dan wordt die boord aan boord ik heel oors. Ja, het is een beetje moeilijk uit te lezen, maar... Huzem. Mooi. Voor de Jouwer. Op het zanderplakje. Voor zijn debuut. SKS. Sandermeter. Vervanger van zijn broer Siete. In dit kampioenschap.
zieltje nou prachtig. En dat zou ik heel mooi wezen, toch? Dat gun je hun en die bemanning ik al hier. Tuurlijk. Akkeren hier. Nou, ja, hier zien we de protestvlag. vlaggen. Maar dit is bij Ljouwert, denk ik. Ja. Bij Ljouwert. Een protest en dat is dus in Jennewoud. Ja, daar ben ik benieuwd wat ze mee doen. Want, dit binnen de eerste treien. Zuidwesthoeken, de Lemmer en Jereveen. De kop van deze wedstrijd. 21 treien. Mooi berichtje. Ljouwert protest dus. En daarachter de Zwan, Langwaar. En daarachter Huzum. En dan komen de Jouwer en Grauw. Zuidwesthoek is bij Trolewingie. Ja, het is nou spietig, want ik zeg even op beeld een beetje weer waarom dat. We de Ljouwert dus net waarom Helly kennen. Ja, we kennen dat eventjes waarom Helly. Wat er krijgt Bardes krijgt maar Ljouwert en maar Jennewoud. Die situatie bij die onderste tonnen. Hier hebben we hem. Rugs Ljouwert. Nou, het driende skip. Ja. Ja. Maar je moet die lijn loeken over het achterskip van Ljouwert. Nou, dan is gewoon Jennewoud er al lang tussen. Die feiten al vanuit de boppenstonnen. Want als je je skip draaien, ja, dan verhoort die hoek ik helemaal. En dan, in mijn optiek is gewoon Jennewoud er al lang boord aan boord. Dat de Ljouwerters besluiten ze 4 voor te komen, dat zal ik om te maken voor de oorenscootjes. Maar ja. We zijn benieuwd hoe dat als het protest erop zetten Ja, wordt. dat is altijd de vraag hier bij de SKS. Maar Ljouwert die vindt dus dat Jennewoud dit net dwaan mochten hier. Wil ze het Jennewoud denkt, wij staan in onze rjocht. Wij maaien het wat dwan. Nou, dat maaien ze dan uiteten bij de protestcommissie. Bij de jury. Als ze dat protest terugzetten. Dit is Akkeren. Dat luidt achterin het veld. Echt 4 achterin. 12 de tredje plak. Ja, en zij ziet het nog in het linkerrijtje. Ja. Zij die het nog goed mooi. Zij die het nog mooi om het kampioenschap. En ik geef nou toch zo langzamerhand nog wel even naar Sjen. De Huzemers. Mooi. Centimeter dus om het helm houdt. En hier zien we dat de tonnen al verlutsen wordt. En dat is vanwege die wien die dus net heel stabiel uit hier van in je richting komt. En misschien ook wel wat twerret. Wat krijgen we hier? In ieder geval een bruiskoetje. De hele moane en er. drachten. En ja, dan nou we meer het hele veld dat we oersjen kennen. Lemmer loopt nog wat heger, maar Jereveen loopt wat vaarlijker. Ja. En dan is het heel nieuwsgierig. Zij zetten nog wat verder terug, wils de Zuidwesthoeken, wat jij er door de wiengong is. Jennewoud. Wat Jennewoud trouwens wel goed die dat ze wel of net in hun rug stonden. En ze leiden niet wat achter hem. Gelijk naar de situatie met de Jouwers. Ze klapten gelijk voort. Ja. Dus een soort lest zal de Jouwers. Dus ja, ze konden de tonnen natuurlijk net zo mooi onder Helly als ze worden. Maar de skeer waren nog behind doordat Jennewoud gelijk hoe stuurboord voor het klapte. De Zuidwesthoek. Ken ze dat eerste plakje Ken ze dat vasthouden? geweld van de Lemsters en de Jereveensters zongen. Er zit zelfs wel wat achter haar. Wils de Wien. Ja. Ja, de zus die strepen hoe de maar. Maar ik denk dat er gewoon zich nog wel best nog heel lang voor vol varen koerden. Maar we weten, en waarom Lucas ik een reef, omdat je in feite je ging alleen maar scheef. Nou, je sjurren wil, dan gaat het hele gangboord, het hek werken en alles gaat terug het wetter. En dat is net het
optimale deel van het skip wat je trot wetter gaat willen. Ja, nee, hij zit er net voor niks in hier. Het Lemstervlagje achter op het helmhout. Ja, je denkt dan altijd als publiek zijnde van... goh, wat gaan ze scheven en wat is dat mooi. Maar het helpt wel de gong eruit. Dus het is beter om minder scheef te gaan. De Zuidwesthoek ik aardig plat lezen hier. Dat is natuurlijk een grutskoetsje. Hier zien we dat. Zuidwesthoek voor het bakboord. Ja, de Veen gaat er nog achter Del. Hoe stuurboord. En hoe komt het dan met de lemmer? Zuidwesthoek op bakboord, de lemmer hoe stuurboord. Nou, en de Zuidwesthoek is al voorbij, Schild. Ja, die maak je achter Del. En dan betekent dat dat de lemmer het eerste plakje oorneemt. Ja, en dat is de voorzissing van Dirk-Jan Rijengijk. Dan had dat goed, jongen. Ja. Onze analist, Joert, bij Arjen de Boer. Een lemster. Een lemster. Zien Hoyt het jarenlang skipperwest op een lemmer. Jelle Rijnga. Zuidwesthoek komt. Het wil meer gong. Want de lemmergong krijgt Trodewien. Hier is Albert Visser voorop. Die zei wat er ken en wat er net ken. En die stoel vliegen hier nog achterop. Ja. Die hebben we wisselen. En ze moeten nou stuurboord om. Dus mooi de klok mooi. Het is Jasper Visser van de Lemmer die hier is in debuut hier. Kennen hem on. Ja, kennen hem on. Want ze zit aan de goede kant van de tonnen. Ze ken ik altijd nog vallen, maar ze wil hem zo scherp mogelijk on. Want er wil dat er hier niet tussen komt. Lemmer op in. En hoe komt het? Mooi, de Zuidwesthoek Auke en de Jereveen. En Jereveen, ja. Jereveen bakboord. En Auke de Groot die had een heel soort romte doen om dat God maar hier te litten. Want hij weet gewoon dat dan juist meters voort. Maar ja, dan is het zat duidelijk dat net in een loefduel was met Jereveen. En hij batst er nou wel doorheen. Dat Jereveen een heel groot God hier. Dus ik net de keuze maatje om hier voor te dwingen Trodewien. En ja. En dan zit er wel een Godje. Deze draaien herinneren er een mooi aan shoot. En dan zien we daar Ljouwert. Die krijgt toch... Nou, zie het op het joggende plakje ze krijgt bij de eerste bopperste tonnen. En nou dus op het vierde plakje. Dan had hij dat heel best dien. Nog altijd wel dat rode vlagje in het wand. Ljouwert als vierde om het tonnen. Huzum zit er even wat minder. Ja, die had een tactisch minder slagje maken. Want het zat bij de tonnetje. Hij is natuurlijk nou op bakboord. Maar het zat dicht bij die tonnen. En nog Trodewien matten. Dat is tactisch net goed. Daar hebben we de Jouwerik al. Hier is wat zijn. Zit er heel mooi bij. Vijfde. En de Jouwer. Ja, en nou profiteren zij toch wel een beetje van het... Ja, het Likkersassese minder goede ziel van beginnende skippers. Want ja, je weet er extra lang waar zo'n verschrikkelijk godval litten. En Huzum. Ja, dat normaal mag dat net gebeuren. Maar de Grauwsten zitten daar nog de hele tijd achter. Die kunnen er amper van profiteren. Ja. Die gaan er nou wel tussen. Die heb ik, nou ja, die hadden die maai er tussen. Maar lang waar had ik een protest. Lang waar en die doen wij nieuwsgierig naar wie dat hier. Waar zit er niets correct in de buurt? Dat hebben wij even net mooi gekregen. Akrem. Akrem gaat nou om het tonnen. Dat is 11e. Had ik nog net een heliken in dit stukje. Dan ben we er haast weer alle keer omheen. Hè?
En dan hebben we weer een volgwaarder. Eerste weer de Lemmer. 2 Jervingen. 3 Zuidwesthoek. 4 Ljouwert. 5 Watsijn. 6 die Jouwer is mooi naar voren te scharrelen. Zo'n Jennewoud is echt naar voren te komen. Huzum dan op het 8e plakje. Grauw 9e. Langwaard 10. Akkerum 11. Heerlemoen 12. En Drachten 13. En de top 3. Nog altijd diezelfde 3 scootjes die er echt wel een beetje uitrennen. En dan daarachterom de hele vloot. De koprenners van Boppenau Besjongen. Prachtig beeld. En het is nog, het nou, het is wel een zandglasbaan, maar hij leidt er nog in als wie het een op een delbaan. Want het is pal voor de wien, want anders hoeden de fokken net in. Te loevert net, hè, nou aan de andere kant. En dat maakt het de wedstrijd tegen en schierig. Ja, het grote verschil natuurlijk dat ze net kiezen matten. Tussen welke tonnen ik neem. Nee. Dat is het enigste verschil nou. Ja, en de 2 bopperste ton. Maar nou is het wel straks boeien Fjouwer en Lloyd Lemmer aan de binnenkant. Wat ik niet correct even verkeerd zeg. Maar die Lloyd nou aan de binnenkant. Dus zolang als daar geen skip is, dan had hij alle ruimte om de koppositie te pakken. En Langwar, dus ik een protest zeggen we ze krijgt. Daar hebben wij beelden van wat er badde. Dus laten we daar eens even een sjen. Langwar komt hier. Ja, die leidt op stuurboord. Dus ik weet daar boppen de Jouwer, ik op stuurboord en dan Huzum op bakboord. Ja, die gaat nou op bakboord lezen. Gaan ze dan de protest er al in? Ja, ik weet net dat het in deze situatie was had. Dat is moeilijk te zeggen, want ik zie geen scootje in de buurt bij hun. Ja, hier Huzum in de buurt. Ja, dan hier nou in je varen. En nou lezen ze over het bakboord en daar komt... Waar komt er? Jennewoud. Nee, Jennewoud? Ja. Maar ja. Nee. Ja, wel Jennewoud. Maar ja, ze kennen hem net ruitje. Wat ze willen. Ze zijn zelfs door de wingong en Jennewoud komt voor stuurboord om. Maar ik weet net hoe ze... Als het die situatie is, dan vind ik hem uiterst dubieus. Want wat ze woorden, ze luiden praktisch stil. Ze gaan heel starig door de wien. Dus ja, nou, we zullen het beleven. Ja. We moeten het Maillère van Andries Brouwer. En, altijd dat protest erop zet. Hier gaan we weer om de onderste tonnen heen. Maar voorop de Lemmer. Dan Zuidwesthoeken, dan Jereveen. En daarachter zit Grauw, ofwel Ljouwert, er al heel dichtbij. Ja, wat nou moest je te zien wie ik dat de tonnenronding van Veen al wat scherper wie dan die van de Zuidwesthoek. Dus die komt al wat meer gang, al wat heger uit. Achter Ljouwert een Gotsi. En ja, dat ken als Jereveen, ja, die komt leger uit. En van dat groepje is wat zijn de onvierder. De onvierder van de achtervolgers. Ja, het kwam daar net mooi met tonnen shit. Die kwam het leger uit en die kiest de vrije wien. Die gaat nou al op bakboord voort. Maar dan hield hij dat reële protestvlaagje wat Sjen Jennewoud weer bij de eerste onderwiense ton. En dan zag je de Bob in mooi beeld dat het Veen, Jereveen, toch, en die gaat nou door de wien, want die denkt ik al lees ik wat heger dan de Zuidwesthoek, ze komen er wat heger uit. Ik kies mijn eigen route over de baan. Ik al lees je wat heger, dan kun je nog les van de wien van het orensgoedje gaan. Dit is Zuidwesthoek, denk ik. De Jouwer. Jennewoud, Huzum, Grauw. Ze gaan mooi achter elkaar om die tonnen heen.
En dan had Grauw toch profiteren kent van de gotjes die er voelen bij die Boppenwiese tonnen. Ik lang waren voorbij. Een Popmaier in beeld, de fokkenist. Bij de Akkermes. Ja, en deze man die had gewoon tijd om even te roken van de wijs. Ja. Ja. Dan has het wel eens hoor. Is het nou topsport of net? Maar nou ja, al een sigaret. Nee, dan kan je het geen topsport nemen. Dit is Grauw. Altijd heel goed te herkennen. Een giele kontje en een giele kapik. Douwvisser. Ja, en mentaal is nooit verslaan. Hè? Nee. Ik bedoel, ik al welke posities ze zullen tot het laatst gaan. Yes, ging de vlok of gedoog of van verdikken, hoe komt het nou? En dan ben ik benieuwd. Ja, wat had hier een hele eigen koers kiezen. De voor is in elk geval al, ja, hij ziet ik bij het ploegje, de bloedje kornsluiting houden. Maar die rent er goed terug. Die gaat heeg en hut. Komt dichter ik wat bij het Jereveen in de buurt. Jereveen krijgt hem even heel... En hier moet je soms heel erg oppassen. Ga je even geen wien en als er dan een vlaag uit het tuig van de Zuidwesthoeken komt. Safir is het nou nog net. De wien is nog net zo krachtig, maar daar kun je wel op omslaan op dit soort wetter. Nou je er nog net helemaal op gong binnen. Ljouwert in de achtervolging op die eerste treien. No. Ik zou zeggen, het waait het nog net, maar... Oeh. En dan moet ik even denken aan, wanneer weer dat, 2013 weer dat nevens mij, dat we hier zo'n hele bijzondere situatie hier, wist dat nog elke dat Drachten omgingen, maar de lui Jereveen, dus ze voelen op Jereveen. En wie krijgt ons om, toch? Het Jereveen? Nee, ze voelen op Jereveen, weet ik zeker. Ja, en Jereveen kreeg het protest onder de broek. Dus dat weer heel bijzonder toen. Ja. Maar dat weer, en het weer nevens mij het eerste jaar dat Gjalt verslag die en die raap toen bliksempieben. Ja. Nou, dat wordt hem nog altijd naar op. Maar het leek dus gewoon dat in de scootje de net west, dan wieren ze wie Jereveen de net west, wieren ze gewoon omslaan. Dan wieren ze omslaan. Maar ze voelen mij het tuig in de voorstag en toen schoten ze weer omheen. Ja. Zo zei ze, dankjewel. Pieter Brouwer, toen nog skipper op het Jereveen. Maar nee, ze kregen een protest aan de kont en dat verleerden ze nog. Ja. Maar, omdat ze geen rond te joegen. Ja. Nou goed, we binnen nu 2024, 12 jaar later. En Lemmer leidt varop in deze wedstrijd op een hege maar mooi op een tweede plakje de Zuidwesthoeken treden Jereveen. En dan beginnen we staren gewoon ik altijd even te zien. En ik sta nieuwsgierig natuurlijk, omdat het zo dicht bij me kolluit. Dus hoe maar peerposities, wat het klassement geeft. Ja. Ja, en als het zou lezen bloedt, nou ja, dat weet je natuurlijk nooit. Maar als het zou lezen bloedt, dan doet Jereveen hele goede zaken. Want die scoot dan naar dat eerste plakje in het klassement. Die zou op 15,9 komen en de Jouwer op 16,8. Zat het no light. De Jouwer scoot ik naar voren. Komt dan op 18 punten. Jennewoud op 18,1. Dus het bloedt heel spannend. Lemmer op 9. Grauw 21,9. Nou, dat binnen de eerste 6. Akram valt dan uit die kopgroep. Dat is ik duidelijk. Want die gaat naar 28 en dat binnen toch wel best wel een soort punten. Maar het maakt allemaal nog. We binnen nog maar... Het is nog maar actief 12. We binnen nog maar... maar wij willen de spanning erin brengen. Net dus, een oer aan het ziel. En als je dan zorgt dat tussen de nummers 1 en 5... Of 6, maar 5 puntjes verschil zitten. Ja, dat is een heel dan, en dan wordt het alleen nog maar spannender en spannender. En dan geven we op naar een prachtig kampioenschap. Die spanning deze jongen hier links net al te volle lijst zat te zien. Nou, zit lekker te koken. Jongen, roept even aan de hand. Ik zie best wel een beeld, jongen. Lemmer. Debutant. Jasper Visser. Mooi. Ja, laten we de adviseur van Lemmer nemen. Want ik ben altijd dezelfde. Dan is de naam van de morgen nog vreemd. Marco Bosma. Ja. Ik ken
Een wedstrijdzieler, hè? Wedstrijdzieler, ja. Krijgen we een bopperste tonnen. Dus dat kunnen we goed zien hoe de volk waar er in de wedstrijd is. En ik mooi om te zien hoe wiet ze hier over het... Rode wien. Wiet zo over het wetter heen gaan. Ja. Wat zijn? Zet hem nog even terug. De bakboordslag. Maar deze scootjes zitten heel dicht bij elkaar. Lemmer, Heerenveen. Het Zuidwesthoeken voorbij gaan te wezen. Ja, dat is duidelijk. Ja. Nooit nog een beetje heger de Zuidwesthoeken, maar de afstand is al aardig. Dit is het achterdek van Heerenveen. Ja, Jongsma maar de pet. Die toch een hele shot, dat is de adviseur. En Sietse Brouwer rond de helmhout. Heel mooi sjuggen we die treien koprenners daar links in het beeld. Op de bopperste tonnen Auschen. Ik het wel dat Zuidwest ook een beetje oerzield heeft, Satien. Lemmerien, Heerenveen 2. Zuidwest ook het treien. Nou, om de bopperste tonnen. Dan gaan ze weg. Lemmer, mooi. Deun erop. Yes. Sietse Brouwer, Heerenveen. Sietse Brouwer is nog net verslaan. Die zit er heel dicht bij. Liets Gatsi dan naar de Zuidwesthoeken. Zuidwesthoek op treien. En dan komt er Ljouwert of Fjouwer. Ja, en dan zien we het ze correct door dat klassement. Ja, dat wordt wel nog spannender. In dat klassement staat de Jouwer Bob Owen. Die vaart Joet met de oranje wimpel. En Maaike die praatte van hem nog met Rinus de Jong van de Jouwer. En het hem doe ik vragen, had er verwachten hier dat het zo goed ging zou. Nee, we hebben altijd dat we mooi waren zoeken voor de top. Maar dat we nou eerst het in zoeken, dat hadden wij van tevoren net bereiken. Nee, dat... Nee, en hoe is dat om Boppen aan te stemmen? Want dat zielt misschien wel los. Ja, natuurlijk. Het wordt wel een beetje spannender allemaal nou. Maar ja, we gingen gewoon eens eigen denken wat wij hebben. En we kennen dus wel heel draak maar het komt als het komt. Dus we gingen gewoon wel lekker zielen, joh. Is het Joet een beetje diendai qua wien en waar? Ja, dat komt wat ze voorspellen, dan zeker. Ja, het is er al nog net. Dus laten we hopen dat er meer worden wel dat hier wat ze voorspellen. Nou ja, dan weten wij wel hoe het moet. Hij is de eerste week echt fantastisch zield. Maar hij is al zijn van misschien heb ik wat de volle risico's naam. Les daar al meer op omdat het nou ik eerste is? Ja, tuurlijk. Dat heb ik van de week al zo. En die risico's gaan we echt net wegnemen. We sturen er op 10 achter de helft, we draaien eronder. Nou ja, dat zou die hele kampioenschap verknoeien. En dat wil ik beslist net. Nee, dat gaan we niet doen. Is dat ik iets van die of is dat ik iets van die adviseur bij een kramer? Dat je hem dat jij denken van het kan wel, we doen het? Of bist u daar zelf wel echt eager in? Dat je denkt, nou, het kan wel. Nou, dat heb ik wel helemaal in mijn hand. Dat van die risico's die we namen hebben, met wie jij erin schatten. En natuurlijk, ik moet er zelf baas zien. Dat ik hem erachter de helft, dan geef ik erachter de helft leer. Maar dat lezen we zeker, ja. Dat doen we de hele wedstrijd. Rinus de Jong weer dat van het juiste scootje. De koprenner in het klassement. Dat het Joet wat dreger het. Op een joggende plakje lijn het. Maar intussen alweer opschoot is naar het 5e plakje. Dus de Jouwer komt erom. Voor de Jouwer zit nog Ljouwert. En vlak achter de Jouwer Jenne Wald.
de nummer 2 in het klassement. Sander meter, nou ik om de bovenste tonnen heen. Terug, achtervolgen, trots zijn broer. Pieter Meter van Akkeren. Ja, die achterste treien, dat slag het nog net om naar voren te komen. Pieter Meter heeft nog wel wat meer aansluiting. Wiels dat we zeggen dat in het middenveld is wel het een en toren verhoren. Grauw die komt naar voren aan, lijkt nu op het zandenplakje. Wat zijn is afzakken van het 5e naar het 8e plakje. Langwar, Njoggende, Huzem, Ziende en Olaf Akkeren. Ja, en dan zien we de nummer 12 en 13 Drachten en de hele mannen. Ja, 7 tegelijk gaan die als laatste om de hege tonnen heen. Drachten krijgt een beetje voor. Mooi om te zien hoe ze hier achter elkaar aan het linsje ligt het haast wel in dat voor de winste rek. Op wij gaan naar tonnen nummer 6. Tonnen ronding bedoel ik zelfs. Dat bootje daar. Bij die bovenste tonnen. Ja, ik weet net. Het is misschien ook een commissie of een persbootje. Dan moet er een gele vlag achterop staan. Die zag ik net. Maar goed, dan moet ze hem maar redden. Maar in principe is het wedstrijdwetter afbaken en mooi er net oren plezierjachtjes en zijn inkomen. Ja, het is wel een VSB-vlaggen voorop. VSB. Dus dat is de Vereniging van Schippers en Bemanningsleden. Ja, maar tenminste, ze liggen het of pers. Ja, dat ken ik pers wezen. Dat die hoort over een oerdekt bootje zitten, maar de waarsverssing. Maar normaal zitten die op een rip of zo, hè? Ja. We zullen er nog geen oren boten op afstoten, want dat, er is genoeg bewaking om het maar samen te nemen om alle toeristen nu het wedstrijdwetter te hellen. Luchtdueltje daar achterin? Nou, ja. En om des keizers baard. Links in beeld zien we dat nou. En dat binnen beide drachtsterscootjes. Dan denk ik, waar ben je mee bezig? Ja. En dan ben je nummer 12 en 13. En zoals we weten is in dat kampioenschap ben dat de 2 eerste. Ja. Want Snits is bekend, die doet net mooi. Dus nummer 14 is er net. En ja, dan is dit en Lodewijk Meter. Dan is dit een dragster feestje. Lemmer gaat weer om het tonnen heen. Behoudt de koppositie. Ja, en is het wel goed uit het Vaderwiense rek kwam. Het gatje is gewoon wat grutter geworden. Niet het grutter worden te wezen, ja. Ja, is absoluut grutter worden. Maar Heerenveen lijkt nog tweede. En daarachter de Zuidwesthoeken. Als de Zuidwesthoeken bij de eerste treien eindigt, dan krijgen we weer dat feest met die Hiestekap. Wist wel, Elke? Ja, nou. De man van de Zuidwesthoeken, onderin het skip, heeft een Hiestekap lezen. En dan, als ze bij de eerste treien komen, dan wordt er feest vierd. Ja, er zijn maar weinig scootjes die het zo feest vieren kennen. Dan doen ze oerendek voorop met die Hiestekap en alle bemanningsleden erachteraan in Polonaise. De vrouw die op een volkskip binnen dan ik ontdoensje en ontjongen. We zien het net zo vaak, maar als ze bij de eerste treien komen, dan is het dik feest altijd bij de Starems. De nummers hier 2 treien zitten hebben een beetje de gelijke afstanden. Dan hebben we het door Lemmer, Heerenveen en de Zuidwesthoek. Daar met een liedskotje erachter hebben we Ljouwert. En dan? Achter Ljouwert zit de Jouwer. En hier hing het nog heel tijd met protestvlagen. Dit is Ljouwert. Hoe te herkennen aan het groene skip met de rode protestvlagen. De Jouwer zit erachter. Is ik goed te zien met de oranje wimpel zelfs.
En dan daarachter Janne Wout, de nummer 2 in het klassement. Ze zitten vlak bij elkaar. Ja, ik Rinus de Jong, die komt je wat leger in het kruisrak uit. Die gaat wat heekser die bocht om. Janne Wout kan een mooier onsnijden van een verder voet. En dan kom je wat heger in het kruisrak te lezen. Ja. Maar we zorgen dat die wien ijs, ja, niet krek zeggen we toch wel wat poesters, maar nou was ze haast een beetje iets meer, wel meer druk haar. Want, ja. Achter Janne Wout is grauw. Toch weer in dat linker rietje. Dan wordt de Akkermdet, de vak even voor de camera waait. Die zitten nog in het voorwinsche rek. Matten nog om die onderste tonnen heen. Ja, die hebben dreigjoerd. Zitten wat in achterin. Hebben wel ontsluiting bij de oren. Maar om er voorbij te komen, dat slagen toch nota net. Wat zijn gaat als achtste om de tonnen. Klaas van der Meulen dit verzels op het thuiswetterik. Wat Shell litten wel. Hier is Langbaar. Maar de rode vlaggen. Andries Brouwer. Even zien hoe snel zij de scoort nog naar de vakkenisten binnen op tijd. Maar kennen Grutschoot ik volgen. Want dan weer ietsje letter. In principe zo de Grutschoot wat jij erom had dan de fok. En waarom is dat? Omdat het dan beter om de tonnetjes? Dus, hij wil dat schip omheen gaan. En dat met ons mooie tuig met het omheen draaien. Net mooi het helm houdt. Natuurlijk best altijd sturen. Maar dan krijg je druk op het achterschip en dan gaat het schip vanzelfs omheen. Maar als die fok al ons zit, ja, dan wil dat schip alleen maar vallen van de wienaar. Ja. Nou, prachtig hier ik weer om te zien dat die eerste treien er echt wel wat uitrennen. Zuidwesthoeken, Jerveen en Lemmer. En dan zitten we weer in het kruisrek. Ja, hier is Woudsijn. Klaas van der Meulen, de skipper van Woudsijn. Woudsijn heb ik de familiescootje en krijg als de meters. Dat hebben we bij Akram. Ik Woudsijn een scootje dat altijd een Van der Meulen opzielt. Nou is dat Klaas van der Meulen. Het thuiswetter van Woudsijn. Nou, toch is het net heel best. Ze staan onderaan in het klassement. Net heel dal onderaan. Daar staat Huzem. Maar op het 12e plak vinden we Woudsijn. En ja, Klaas van der Meulen, de skipper, die zei zelfs ik van het gaat nog net zo goed. Nee, we hebben er wat een hogere verwachting ervan. Ja, wij het scootje natuurlijk, het hier ervoor hebben we het wat verbouwd. Daardoor hebben wij natuurlijk iets lichter worden. De meeste is wat langer worden en we hebben wat meer zuil erop gekregen. Maar daarna die regeling komt dat we geen extra ballast zetten. Dus bij wat meer wien hebben wij wat problemen. Dus daar hebben we nou ook weer het oude zuil erop zetten. Dus we zijn ontziekten, maar het valt dus wat in. Ja. Misschien ik dan mooi het waar wat we ontnota hoorn hebben. Ja, op zich is het voor iedereen gelijk natuurlijk. Nou, maar je zegt nou ik een beetje de verbouwde scootjes, maar wat meer wien. Die hele Willem had er volgens mij ook wat last van. Ja, en Circus Rinus, die is krekkerhand. Voor die is natuurlijk prachtig waardevol. Zo zijn er een aantal. Dus ja, het is wat het is. Ja, en een mooi nijspeel is het inderdaad wat een beetje ziekje misschien hoe het komt. Bist er dan intussen wat achter voor de komende weken hoe het verder zielig is? Blijft in oude zeil erop houden of komt het nijen er nog toch wel weer op? Ik hoop dat wij in Lemmer of Snits dat nijen er nog weer op komen kan. Maar dat het wat reefbaar is, nou, boven een fjouwer, dan zal het eerst het oude zeil erop bloeien. Dus ja, dat in het oors. En wat verwacht is dan in eigen zielerij hoe het op het thuiswetter? Nou ja, ik hoop dat we in het linkerrijtje komen. Dat is onze hoop, ja. Ik ben die oren boven, boei. Dat is precies gelijk. Het oersjoch van het wedstrijdveld hier op de Hegemenmaar. Mooi. Hier Woudsijn
Klaas van der Meulen, die het krijgen. Ja, hij wil wel graag dat het wat beter gaat. Nou, Jood gaat het in elk geval wat beter als de voorgaande wedstrijden. Wat zijn leidt op dit stuit op het 8e plakje. En dat is dus mooi in de middenmoot. Dit is de Lemmer en die leidt vooraan. Lemmer op het eerste plak. Daarachterom Heerenveen. En daarachter Zuidwesthoeken. Zo wie het ze krijgen. Maar hoe komen ze nou om die bovenste tonnen heen? Dat is de grote vraag. Lemmer is alweer dichtbij. En Heerenveen, ja, wel natuurlijk de Lemmer voor voorbij. Maar die is ik mooi het klassement tot Sion. Dus die is ik al tegenwies maar zijn tweede plakje. Dit is gewoon goed. Die sjuggen ik een aantal concurrenten achterin zitten. En ja, die Zuidwesthoek zit er nog tussen. Ljouwert komt er wel weer achterom. Maar Heerenveen zal natuurlijk alles rondom die Lemsters verslaan. Maar zal absoluut geen risico's rennen. Daar nimmer. Nee. En we horen natuurlijk een heel soort slagen om mijn eren. Maar altijd, als we nou finishen zoen met deze volgwaarder, dan staat de Jouwer nog altijd eerste in het klassement met 14,8 punten. En op een tweede plak Heerenveen met 14,9 punten. Nou, hoe spannend wil je het hebben? Daarachterom Jennewoord dan met 16,9 en dan de Lemmer met 17,9 en dan Ljouwert met 18 punten. Nou. Ja, dit... Jurgenlien dat het zo spannend weer. En dat krijgt ook nog al je cadeau. Hier, alles voor die Geertje. Ja, voor die nieuwe rol hier als commentator tijdens de livestream. En dan mag je je de hele wedstrijd toe vertellen. En nou, dit is schitterend. Hoe spannend dat het is. Ja. Lemmer is er alweer omheen. Die leidt dus eerste. Tweede, Heerenveen. Maar het gaat dat wat grutter wordt. Hield dit grutter een beetje toch, hè? Heerenveen draait om de tonnen heen. Jens Jongsma op de opstekker. Jouwt om wat er kan en wat er net kan. Een beetje die kant uit, een beetje die kant uit. En de Matsietse Brouwer dan op vertrouwen. Dat is het teamwork wat we het heel tijd over hebben. Als we het hebben over de bemanning. Het is net alleen al de skipper die het stuurt. Het is het geheel. Er is een bakboord-stuurboord situatie achter de Zuidwesthoeken. Maar Ljouwert en de Jouwer. En dan is, ja, dan maakt Ljouwert, die maakt, en dat gaat keurig hier. Ja. Die maakt door de wind voor Rinus de Racer, joh het dan maar weer. Hè? Want ja, op wat voor plakje kwamen zij om de bovenste tonnen de eerste? Dat wie achterin. Selijn Sande. En de route in het Vaderwienste Rek zagen ze nooit joggende plakje. Dus ze hebben joggende lijn. En ze gaan nu Ljouwert voorbij en zitten nu op het 4e plakje. Dan doet die oranje wimpel daarvoor aan de opstekker. Die houdt ze dan even die extra vleugels om... ja, of ze binnen gewoon zelfs goed. Hè? Want we staan net op dat plak. Maar de Jouwer zielt weer een geweldige wedstrijd. Je hebt een orentitelkandidaat, troeft er hier al. En dat binnen de Ljouwert is maar Willem Zwaga. En dan zit er al gelijk een gotje tussen. Ja, dan komt Janne Water ik al om. En is Willem Zwaga nou aan het uitreven? Daar ben ik benijd naar. Dat lijkt er wel op, ja. Want ze... Ja, je maakt zich verdel. En dan is het nou best eigenlijk een beetje stuurlees. Want de best wat uitreven. En je wil zeggen dat het nog krijg goed ging. Maar Janne Waard. Ljouwert had al een heel soort kantenmeters. En kiest ervoor om nog meer uit te reven. En dat kun je... Dan rint het net lekker. En dan neem je een risico omdat we weten dat er daarom Bibbe ik al om 1 uur starten. We weten dat er meer wind aankomt. Stwarm Flores. En dat is net Floris Bottema, de oude IFK-schipper, maar dat is een Stwarm. Ja, en die krijgt altijd NAM. Die NAM die ben altijd al bekend van tevoren. Deze depressie komt door Engeland en
De naam is betocht door de Engelse en Schotse waardtjensten. Om en om een vrouw, man. En dan iedere keer een letter in het alfabet omheen. Ja, hierna komt Geertje. Ja, deze week nog. Ja, misschien. Wat zijn? Gaat om als 8e om het tonnen. Nou, dan hinden we op Starem Elke om het verhaal maar even af te doen. Nee, dan is man op man. Oh, ja. Wij gaan tot serieuze zaken hoe wat zijn. Wat? Die is toch een heel die is spietig toch weer een heel aan oorzaken. Ja, 8e nog wel in het middenveld. Akkerum die komt wat naar voren. Hè, die lijn hield hij achterom. Die lijn hield hij het 11e. En die gaan nou als 9e om de tonnen. Dus die hebben mooi op helm. Dat verwachten we eigenlijk wel een beetje. Want Akkerum die ik nog mooi bij die kopgroep van zo'n 8 scootjes in het klassement. Akkerum dus niet op. Daar komt de vakkeloert. Wat in een vak zetten worden. Want ze gaan nou weer het voor de winst rekkie. De loert, dat is die grote roene peel. Oh. En dit is echt een techniekje hier. Je ziet hoe makkelijk je erover stroekelen. En dat het ding erin komt. Er komt een enorme kracht op. Dan moet je even de drukken gigantisch in. Maar misleert dat krijgt. Of komt die fok weer om. Slaat de wind van de andere kant erin. Ja, en dan spot je dat hele stuk hout oer het voordek heen. Nou, dit is echt trainen. Hoe je maar die loert, hè. De vaarboom is dan weer ietsje tinner. Die laat ik op dek, maar deze loert erin maat. Maar dat is dus te trainen en dat is dus teamwork. Dit is zeker teamwork en dit is zeker te trainen. Je moet het een beetje vergelijken met een spinhaker. Hè, hoe je die zetten. Ik zie een hele lapzeil. Nou pakken ze hem weer even op en dan zetten ze wat verder naar voren. En hier bij de jouwer Sjewal dat die winnen we dwars in komt. En met de skipper weer wat afsturen. Dan komt er een enorme druk op en we zien het wel eens in dit soort rekjes. Als er dan een loefduel ontstaat en die boom zit er nog in, nou, dan komt er safvolle gigantische druk en ze krijgen me net op die uit. Ja, dan gaat er soms als een lucifersprikje knapt die peel door midden. Lemmer had er geen les van. Die kent helemaal vrij gijpen. Zijn eigen favoriete tonnenpsychje. Ja, en die is dit voor iedereen hetzelfde. Ik zit al weer te praten over wie het een op- en delbaan. Maar en ja, de tactiek, die vraag kregen we. Wat is nou de tactiek die je bij een op- en delbaan gaat maken als bij een songlas? Ja, wij kerst in een songlas onvallen. Nou, in principe hetzelfde, want je gaat het kruisrak in. Je kent dus maar het enigste voordeel van een op- en delbaan is dat je net achter elkaar alweer om diezelfde tonnen heen hoeven. Maar het principe, het kruisrak, is hetzelfde. Dus ja, hier krijg je toch meer, nou zie ik wel duidelijk meer een schifting. Lemmer in Truut. Jereveen als tweede om Boei Fjouwer. En dan ben ik nieuwsgierig. Ja, maatje hoe lang de wedstrijd is. Maar ik zou zeggen, maatje maar mooi lang. Want we hadden het iets binnen oer ontziel. Van de start. Ongeveer mooi te zien. Zit ze brouwen, beziet het onder de teug. Delt zien. Komt wat heger uit als Lemmer. Ja. Moet nota. Westhoeken had aardig staan, daar op het trederplak. Die houdt zeker staan. Want dat is een grutgat dat ertussen zit. En dat is prachtig mooi. Ja, ook de groot weer wel teleurstelt dat het de oude ondersneur net trok hier. Ik hier wel graag Sielewon, Saaier. De bemanningsleden die ik hier in Starem nog zien aan, die zijn ja, we hier best zielen kennen. Jan de Groot die dan bij de vak zit, die heel duidelijk van ik kan makkelijk zield worden.
Je moet je aanpassen aan de omstandigheden. Alles wat rommert van en dan kun je wel zielen. Nou ja. Altijd een hele lastige beslissing. Ja, ja. Ljouwerts gijpt een rond de ton achter de jouwer. En die had ervoor gekozen om vol tuig te gaan. Dan ben ik heel nieuwsgierig. En we zullen bij de jouwsters nog wel een... Ligt het even goed zien? Ja, het is een broekreefje, denk ik. Ja, er zit nog wel een reef in. Wat is een broekreefje? Ja, een broekreef is in feite het aangrijpingspunt op het achterskip. Die van ja, dat had ze hier wel die, maar die verhoort het net. Dus de scoorthoeken nemen ze dat helemaal achterop. Ja. En dat zien we hier. Nou, hier is een scoorthoek. Die is gewoon gelijk op het uiterste punt. En dan kun je het onderliek nog een heel iets beetje oprollen. Maar een reef, dan brengt ze echt die scoorthoek. Nou ja, dat is een verschillend bedienen of door een meter, orelmeter naar onder een ta. En dan neemt het echt een grutstik tuigwaai. Broekreefje is dus een heel liets. Een heel liets reefje meer om het profiel wat om te passen en net echt de kantenmeters. En we zullen zien, Ljouwert komt heger uit om de tonnen. Die Jouwer looit er wat onder. En Janne Wout looit daar ik nog dichtbij. Dus dat ik mooi bob in beeld. Daar zitten die drie scooters nog mooi dicht bij elkaar. En voor alle mensen die het nou pas inschakelen omdat ze denken van ja, wij beginnen toch altijd om 2 uur met scooters zitten. Ja, je hoort net, we zijn al om 1 uur begonnen. Of eigenlijk om 10 uur in wie het startschot van deze wedstrijd op een hege maar bij wat zijn. En dat is omdat er een soort wie verwachten wordt in de rin van de midden. Wanneer het dat dan crack komt, dat weet je net. Maar om toch wat de veilige kant te kiezen, in de besletten je het om een uur te starten. Dan finishen we een uur en dan kunnen we in elk geval die wedstrijd aanmaken. Nou, het is nu hartstikke route aan. En we zeggen dat er nog altijd prima ziltwerk en we hebben zelfs jongen dat er bij Ljouwert er even eruit hellen waren. Omdat ze denken van, ja, we kunnen het best versjouwen. Ja, en dat ken nou ik, hè. Sjogge, als het nou nooit beeldjes. Ja. Het is echt zuiver wat minder worden. Ja, misschien een stilte voor de storm. Ja. Nou, we de loften sjogge erachter ben ik nog redelijk rustig. Dus, maar de pressie is altijd heel lastig te versissen. Hoeft maar een beetje op te scoren en dan krijg je een heel oude waarbeeld. Onboord bij de Akkermes. Daar hebben we de camera Jood Steen. Dit is Grauw. Die het wonde voor een scoot is. Nou in het middenmoord zit op het zandenplakje. Maar het ontnoot daar net slagend om nog dichter bij die koprenners te komen. Ja, zit je dan aan de lege kant, dan ben je goed wierd. Had je Saskeef gerne. Prachtig beeld van de hele Hegeme Mar. En onderin zien we de startkotter die zich transformeert tot finishkip. Nu boppenvaren, de vlaggen moet er eerst zelfs naar wol in. Maar het zal dan grif hier bij de bopperste tonnen. Het zal nog wel een rakt worden. Maar daar hebben we het straks finished. Maar Safir ben we nog net. En dan ben ik benijd. De Ljouwerts. Met de Ljouwerts wat er ooit protest door. Ja. In de podcast nam ik het al. Loveback en al die vlagen eruit halen. Misschien has het jet. Misschien has het jet. En zetten ze terug. Ja. Hier, ik mooi te zien naar het zwet. Dat is een soort om te dwaan weer. Hele naaie zweden. Supersonische zweden hebben je. Nou. We hebben een vregen van zit ze erom. Ja, ze zitten erom. Die speciaal makken zweden die het scootje een beetje optillen matten. Zat elke jaar er al uitlijn het. Het is het profiel van het zwet wat zo belangrijk is. Het is net een platte planken, zoals een liedje. Maar er zit een hele aerodynamische vorm in. Weer terug dat lift krijgt in het skip en heger uitkomst bij de bopperste tonnen. Maar ontnood daar wrakselen ze er wat mee om. En
We zijn bezig om te treven met wielsterren. De koprenner duidelijk in beeld weer, dat weer de Lemmer. En hier de Grausters. regerend kampioen. Grauw. Maar als dit Allier Satrok dit zoals ze nou zielen, dan krijgen we nog een spannende finale. Liek het mij mooi. Een soort kanshebbers. En dat is wat elke leefhebber van scootjesielen van sport is het liefst wel. Ja. Spanning om het laatst. Dat het op de laatste dag nog beslikken worden had. Dat zou het allermooiste wezen. Want Grauw vliegen hier op de Lemmer al kampioen. Ja, en 2 jaar verliezen al op de eerste wedstrijd op de Lemmer kampioen. Moesten er nog 2 wedstrijden zield worden. En toen winnen ze al kampioen. Nou, dat zilt dit hier net barren. Dat door ik wel te zeggen. Dat sluit ik me daarbij, jongen. En nou eens even share, want dit wordt je toch wel weer een beetje spannender. Liekt het? Jereveen en de Lemmer. En de Lemmer. Jereveen op bakboord, Lemmer op stuurboord. Maar liekt het duidelijk wat dichterbij te komen. Ja. Dat het was zo. Hier zien we die situatie. Ze moeten nog wel achterdel, maar ze liet je wel dichterbij komen te wezen. Maar zij moeten ik nog een keer terugwinnen. En daarachter Zuidwesthoeken houdt dat tweede plakje vast. De Lemsters. En dan zoekt ze Dirk-Jan Rijenga maar vaker als analist. Want die hier dat dus heel goed besjongen. Die tipte de Lemmer als winnaar Joert. Nou, ik als soms het net winnen. Dan nog is dat een hele mooie, goede voorspelling. Want ze doen heel wat mooi om de winst Joert. Jasper Visser, mooi de jas on hierachter. Bij het helmhout. Ja, dan kennen ze nou wel mooi om die tonnen heen. En dan zien we toch dat het gatje toch echt lieke grut worden is. Of lieke grut is als niet correct. Het is een... al is het, scheelt het net een soortje. Het is 3 skipslengtes. 60 meter. Je binnen absoluut nog net wist. Want al die wien dan ik nog wat onhelpt of verhoord. En dan zien we de koprinders gewoon geen argwaasje om een river uit te hellen. Daar rint het gewoon goed. Jereveen. Het zou een gigantisch risico wezen. Als die wien dan toch komt en je haalt je river uit en je kent het, ja dan je houden een keer en daar verlies je toch. En hoe komt het nou met de Jouwer en de Zuidwesthoeken? Want het lijkt me dat de Jouwer wel dichterbij kan is. Zuidwesthoeken gaat nou naar de tonneta. Zielt de tonnen aan. De Hoge Welvaart, het oude scootje van Age Bandstra bij de Staremesmesielen. Je hebt iets meervoudig kampioen in de IFK's. En zij wacht je ik al wat die formule dwang heeft. Wat hebben ze nog de hele tijd net. Die is nog heel tijd net helemaal fine-tuned en uitrekenen wat ze nou precies willen. En dan zeggen ze van. Dan willen we eerst wel eens weten wat er nou precies mooi. En dan zullen we wel eens gaan we terug met dit skip. Of passen we dit skip aan. Of gaan we op zoek naar een ander skip. Maar het is echt wel duidelijk dat de Jousters nog ambities hebben om het derde plakje te halen. Ja, je zit er dichterbij. Even Jouwert en Grauw.
Minder risico's, zei Rinus de Jong. Nou, lijkt het me heel verstandig. Dat had er Joert. Janne Wout is Ljouwert voorbij. En hier is Grauw. Hoe komt dit? Ljouwert, hoe stuurboord? Grauw, hoe bakboord? Maar God is groot genoeg. Ze reageren op tijd. Maar ken Ljouwert dan de tonnen? Nou, dat wordt heel dreig. Dan moet het maar een opschitter, maar de gong is eruit. Hij had er nog geen gong in. Maar hij had wel op tijd te winnen. Hij mag nou gewoon terug met zijn eigen gewicht steeds meer. Hij redt het wel. Maar ja, hier had Grauw ik les van. Want hier terug met Ljouwert rug zetten. Ja, de kiek maar dit zien hoor. De skip maar de net zien hoor. Ze hebben nog gong om de tonnen te hellen. En dat weer een hele knappe. Heel krap, maar precies goed uitviert. Terug Willem Zwaga van Ljouwert. En daar terug, daar had Grauw ik weer een heel soort hinder van die wut. Omdat Ljouwert net gelijk vallen kan. Wordt Grauw ik weer in boeten bracht. En dan zit je in het vaarwien, maar je gelijk weer opletten op de scootjes die nog wel in het cruiserek zitten. Zodat je bij gelijk zijn Akrum. Want je had geen vaaraan. Nou is dit bakboord stuurboord. Maar Janne Wout is dus een plakje op schoot. Nou, dat is ook wel belangrijk voor het klassement. Ljouwert is een plakje zakken. En Grauw luidt nog altijd Sander. Wat zijn achtste? En dan hier de nummer 9. Akram. Nou, deze kreeg bij die tonnenronding tussen Ljouwert en Grauw. Dat gong kreeg goed. Maar zullen we nog eens even zien hoe dat kreeg hier. Hier zien we Ljouwert aankomen. Dan is de vraag, kennen ze de tonnen aan? Grauw laat er boppen. Ljouwert moet een beetje opsturen. En dan komt Grauw er heel dichtbij. En Ljouwert kan correct de tonnen onzielen. Hier zien we dat. Mooie beelden van achter die twee scootjes. En dan gaat dat alle keer correct goed. Nou, knap stuurmanswerk, zoek ze. Goeie uitvoering, goed teamwork. Ja. En vooral die situatie ervoor om dan te beslissen wanneer moet ik door de wien. Correct op tijd. Om die tonnen nog te hellen. Je ziet Grauw ik aankomen. Maar je wil het zo vier mogelijk. Maar ben je krek wat te letten, had Grauw dan al hinder van. Ja, dan is dat protest op. Maar ze werden op tijd hier ze de geek oer bakboord bij de Ljouwerters. En weer het goed uitvoerd. Het is misschien wel eens goed om weer eventjes de volslijne vloot op te nemen. Van 1 met Tretjen, 1 de Lemmer, 2 Heerenveen, 3 Zuidwesthoeken, 4 de Jouwer, 5 Janne Wout, 6 Ljouwert, 7 Grauw, 8 Watsijn, 9 Akrum, 10 Huizen, 11 Langwaar, 12 Drachten en Tretjen de hele mannen. En dan heb ik hield dit weer even een scanneeg op het klassement. Wat heeft het voor gevolgen als ze in deze volg waar de finishes zo'n. Nou, dan bloedt de Jouwer eerste in het klassement op 13,8 punten. Heerenveen tweede dan 14,9. Janne Wout derde 15,7. Lemmer vierde 17,9. Ljouwert 20 en
Grauw op het 6e plak met 21,9. En dan daarachter, dan worden de punten wat grauwer. Die doch eens net meer mooi voor het kampioenschap. Maar deze eerste 6, die zitten dus nog in het kampioenschap. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 6 is net eens 8 punten. Dus dat kan nog alle kanten uit. Maar dat het spannend is, dat is wel duidelijk, ja. En dan ben de runners-up. Ken ik net een mooi Fries woord voor, maar Heerenveen dat een plakje omheen keert in het klassement. En de Lemmer ten koste van Jennewoud en Ljouwert. Nou, dat ben ik de eerste 2 jaren in de wedstrijd, Joert. Heerenveen en de Lemmer. Maar Lemmer op 1 en Heerenveen op 2. Die de onderste tonnen alweer hoorn hebben. En die zitten hard door een touwtje met elkaar. Hè? Ja. Je ziet die net op avontuur. Dat klinkt dan een beetje raar op avontuur. Maar hun adviseurs, ze ziet je beide de goede kant van het veld op iedere keer. En Heerenveen gaat echt net nou stuurboord voort om een risicootje te nemen. Om te zien van, goh, ken ik nou nog Lemmer voorbij? Die ben gewoon tevreden. Het is vrij duidelijk. Het is we weten waarom voor deze baan kiezen is. Dat we voor de waarsomstandigheden die verhoren kennen. Dat is ik de reden waarom we er starten binnen. Maar dan tekent er zich toch letter in zijn wedstrijd toch wel wat een... Nou ja, saai wil ik het net nemen. Want dan ben ik nog gewoon die er echt vol verstrijd en gewoon voorbij gaan. Maar minder grote wisselingen dan dat we ontnood als jongen hebben. De oranje wimpel van de Jousters. En nou om de tonnen als nummer 4. En vlak daarachter zit Jennewoud. Ja, die doet het toch echt goed, hè, Jennewoud. Die hebben gewoon daar wel even in wat situaties zitten waar ik van mening ben dat ze wel in hun rug zitten. Maar Ljouwert nog hield hij dat protestje in. Maar ja, ze zien toch een hele goede wedstrijd. Het net verslaan door dat akkefietsie of dat zwaard van Damocles dat bovenin hing het maar het protest. Want ja, dat speelde toch de hele wedstrijd trooie hollen. Maar zij zien er gewoon in voor. En ja, bedriegen nou Rinus de Racer. We zitten net te vaak zeggen, maar ja, hij gong zijn hut uit de Blokkenwaai. De jouwer is ik een heel soort skippen voorbij. Het is ten koste van Ljouwert. Ljouwert is de mindere Joert. Want Grauw zit je er al bij. En ook krijgt ze dezelfde situatie. In feite wat Ljouwert met Grauw, maar Jennewoud hier. Want ze zitten er gewoon al tussen. En niet krijgt weer dat ik het geval met Jennewoud. En nou, ja, daar gaat Grauw binnen terug bij Ljouwert. Het is net de wedstrijd van Ljouwert. Die zak het achteruit. Had. En komt nou ik heel min om die tonnen heen. Maar dan ik oppassen dat er straks ik weer oren tussen zitten. Die king je kant uit. Komt volle leger uit. Krijgt smarige wind van Grauw. Die zal heel graag voor het wollen. Ja, en daar liet je ze toch mentaal wel een beetje verslaan. Als ik zie hoe ze nou moet zielen binnen. Ja, nou op het zandenplakje wil ze zo mooi ophellen hier. Want de allereerste bopperste tonnen lijnen ze nog njogende. En ben ze mooi naar voren te scharrelen. 4e plakje lijn en nou dus weer waarom. Zandenplakje wil dat die bopperste tonnen weer versleept wordt. Dan liep het er toch iets met de wind te gebeuren. En dat is alleen maar mooi. Want dan krijgen we wat door Ljouwert. Van de meesten. Maar jij gaat Ljouwert heen. Ja, dit snap ik. Want die kennen lang door de wien. Die hoeft helemaal net Safir. Die voortklappen wel, want die had straks wel wat zijn. Zielt volle leger. Dan Grauw. Ja, die maakt nou, ja, die creëert romte, denk ik, om achter Grauw deel te kennen. Dat doen ze nou dus. Die gaat door de wien. Nou, dat doen ze wel een heel lijn. Maar dan zullen we tot het de risico's vermeden worden. Nou ja, En van de meesten, uw collega's die het op het wetter binnen, jaren we dat de wien nou echt wel onhelpt. En dan vreeg jou is het verstandig dat die Reven eruit helle heeft. Ik bij Langwark nog hield iets de redenvlagen. Dan zo dat
Misschien betjutten dat we de eerste protestbehandeling in dit kampioenschap krijgen. Want nota, ja, alleen nog van Starem. Hè? Zuidwesthoeken. Ja, de Zuidwesthoek. De I-vlag. En jouwt ik een beetje om dat het wat harder begint te waaien. Dit is de vlaggen dat de skippers verplicht zijn om een drijfvermogen, zoals het mooi hier te dragen. Nou, dat zijn reddingsvesten. Geen zwemvesten. Nee, dat zeggen we vaak, zwemvesten. Maar dat bindt zelfs net. Een reddingsvest is keurd. Dat zijn officiële goedkeurde. En zwemvesten ben verliet bij. Maar die moet ik keurd wezen trouwens. Ja. Krijg dat je die ook kwijt willen. Nou, dat wil je net. Dus het is in elk geval, in beide gevallen, een heel veilig middel. Ik maak dit waar. En we hadden tot nota eens Else dag nog zien dat die vlaggen erin hong. Ja. Maar ja, we hebben alle dagen mooi wat win hoor. De Indiek op Eftergroen. En nou maar even zien hoe dicht Waarts eind bij de Ljouwertkamer is. Want de Ljouwerters hebben wel een heel soort meters voor het doen. De koprenners die hebben die slag een heel eind trollutsen naar de Indiek. En die Lemmer hier boppen in der grauw maakt het die slag ik heel naar ja. En een mooi soort meesken weer, hè? Een heel soort meesken. Maar hier kerst het ik heel mooi zien, hè? Daar op die. Ja. We zielen dan bij wat zijn, maar als maar het boordje van de hegen maar naar wat zijn wist, dan best hij nog wel 3 kwartier onderwijs. Ja. Maar het is de wedstrijd van wat zijn. En eens zielen we bij de Indiek. Ja, en nog een keer weer de bopperste tonnen. Zien dat er wat verloren is in de volgwadder. Er in een onvalslag die in het. De 2 meter scootjes hier vlak bij elkaar. Ja, als ik naar die scootjes zie, dan lijkt het er wel op dat de wien wat onhelle is. Maar Lemmer kan dat nog heel goed versjouwen. En ik Heerenveen. Heerenveen gaat nou door de wien. De snelheid van de gemiddelde scootjes is zo een hele knoop. Ja, Lemmer draait mooi. Maar dat zit ik wel, want ze maken naar die tonnen daar. Ja. Ze verder hoe ik net. In feite gaan ze wel graven, want het is maar een lieds eindje dat ze er haast op ingekeerd. Als er nog een lieds beetje verder die oren slag, ik weet ik net dat ze in de wallen zitten en hier ze net nog 2 keer door de wien hoeden. Nou, dat wie het gaat helemaal gigantisch west. Met Schummer, het is maar een heel iets klapje wat ze op heli maken naar die bopperste ton. Ze gaan alweer door de wien. Maar hier heerst rust. Ja. En dat is knap. Maar, zei Albert Visser, sneun, doe ik even mooi aan praten. Ah, maar Jasper komt ik in een gespreid bedje, hè? Ik heb goed voor hem achterlid. Ja, Albert, ja. Nou, en Sayet het ik. Ja, Sayet het ik. En Sasjuggen we bij meer skippen die dat al aan het voorbereiden binnen. Ik denk dat bij de Grausers de opvolger ik al goed inwerken worden. Er ik net zo volle verhoor. Met de Grauwsil zat het nou lieket. En wat het de weeskik is van Douwvissen, sinds zo'n Albert zal hem opvolgen. Albert Visser. Maar het is net de skipper die dat beslist, hè? Nee, het is altijd het is de commissie. De commissie, want ja. Jasper moest ik solliciteren nog bij de commissie. Ja. Natuurlijk krijgt er hij dan voor. En zien geloofsbrieven van Hoyt mooi. Ja. Maar, en ze weten ik wat ze kennen, maar
uiteindelijk is het de commissie die bepaalt welke skipper oornaam wordt op het schip. Klopt. Dus wij weer even op het voordek zitten, de fokkenist, onder de popma. En dan haast de vaarhouders, zoals dat dan heet. Dus die man die er vlak achter zit. En en dit binnen spierballen. Hè. Ja, dat kerst was ja. Die zitten vaak in de sportskwallen. En die communiceren weer achter. Want de man die maar de eer naar de skipper richten is, die krijgt vaak de commando's weer terug. En die kent de fokkenist weer. Fokkenist scheurt altijd door het wetter. Ik werd de vlagen komen. En zo moet je helemaal op een korinspieler wijzen om iedere meter te pakken wat je heger en sneller kennen. Zuidwesthoeken, Jit om het tonnen. Is het nog altijd treden? Heerenveen Twadde. Ja, en dan? Een gevecht tussen de Jouwer en Jennewoud. Tussen de nummers 1 en 2 in het klassement. Ja, dan is Jennewoud. Die bedriegen de Jouwer. Die gaat hier echt werkelijk als een stoomwals door het hele veld heen. Die had ik de Jouwer te pakken. En dan met het Zuidwesthoek, ja, we zullen haast toch straks wel de finish verwachten, maar die moet ik goed oppassen, want Jennewoud is los. Geweldig zield. Ik screw hem op. Jennewoud op 4 en de Jouwer op 5. Het zit nog dicht bij elkaar, het kennen ze weer hoor, maar op dit stuit is Jennewoud grauw voorbij. Hier is Jennewoud grauw voorbij, Jennewoud de Jouwer voorbij. Dit is grauw. En hoe dicht kan grauw er nou bij komen? Dat scheelt ik al net zo volle meer. Ik grauw nou in de opmars. Ja. Die komt je nou op de bovenste ton aan. Het is nou wel een gatje, maar... Ljouwert van de Maaskode. Ja. Want Ljouwert komt er dan weer achter. Grauw op 6, Ljouwert op zo'n. En dan is Jennewoud toch echt wel de smaakmaker van dit kampioenschap. Hè? Dat wel, ja. Bij een heel soort net als favoriet. Of ik net bij de subtop neemt. Nee, maar dat is... logisch. Nou, vorig jaar is dat ik wel logisch, hè? Want vorig jaar ging het echt net goed. Wat ken het dan een soort verschillen in hier? Ja. Wils het God nou tussen de Lemmer en Heerenveen daar helemaal boven in het veld toch oprent. Dan is het een 150 meter wat er tussen beide skippen zit. Dan zeggen we dat de Jouwer gibt. Hier hebben we de koprenners. Deze twee hebben haast geen lijst. Hè? Nee. Net van mijn koor, maar ik net van Hefterhoede. Ik ken haar eigen race varen. Wat zijn is 8e. En daarachter Akram als 9e. Dan vroor het er net volle in dit rek. Want ze krijg ik om de onderste tonnen heen. Huzem. En we hebben natuurlijk 2 scootjes met een protest. Hè? Langwaar het protest en Ljouwert het protest. En Ljouwert het protest tjen Jennewoud. Dus dat zou, als het protest terugzet wordt, dat zou nog wel eens deze uitslag vroeg kennen. En dan had ze tonnen in al voorthellen. Dat soep het schutten. Dat we dan een finish krijgen onder bij de Indiek. Langwaar je het nou om het tonnen. En dat zou mooi wezen voor het publiek. Dan is het nog een keer die honderden en dan omheen en finishen. We moeten even afwachten, maar ik zeg dat tonnen in al of ze hebben hem Safir versleept. Dat
om nog dat de wien skiften is, dat we nog een keer omheen moeten. Huzum luidt nou bij Drachten. Dan is Huzum ik weer een plakje zakken. Staan er gewoon zakken die wat naar achteren ta. Drachten als 12e. Huzum heeft nog wel als 11e steen. En dan de hele mannen tredje. Dan hebben we weer een verslijne volgwaarder. Ja, en dan ik maar eens even het achteraan bespreken. Maar de hele mannen, die had vliegen hierheen die nog wel eens een per echt mooie uitzittertjes en per leuke klasseringen. Maar dit hier, mooie wollet, maar Jappie meter, heel dal net. En zielt nou, ik ben Steve heeft erom. Is natuurlijk nog net zo lang skipper op de hele mannen. Maar had al wat langer. Dus Lodewijk-meter. Lodewijk-meter, ja. excuus, ja. Nee, de eerste seizoen die hebben we wel een paar keer neemt. Maar op een 8e plakje had staan wat zijn. 9e Akrum, die het weer in beeld hebben. 10 is nou lang waar. Alve Huzum, 12 Drachten en Tretjen de hele mannen. Zuidwesthoek hier links, dat is de nummer 3 in de wedstrijd. Of wij naar die onderstonnen. En hier de leider in de wedstrijd. Lemmer. En dat is heel knap. Als je betekent dat je voor het eerst skipperie in de SKS en dan dadelijk al een die-oorwinning pakken. Ja, het mag nog, maar het liep er wel op. Wils Heerenveen volle heger uitkomt in het kruisrak. Echt volle heger. Ja. Is die windshifter nou toch en pakken zij meer erop? Daar ben ik heel benieuwd naar. Sjug eens even, wat een verschil. Maar de rugsboppen in beeld. Ze komen hier onder om diezelfde tonnen heen. Bij Heerenveen die pakt er gewoon wel 2 scheepslengtes. Hichte verschil. En nog weer heger. Ja, hier sjuggen we het goed. Ja. En dan, dan hoe je ik geen onval te doen, dan mag ik gewoon heel goed en heeg zielen. En ja, en dat zal de Lemmer ik die in hebben. Je kan ik een beetje de mazzel hebben dat die vlaag er bij die komt. Of de oor had net opletten. Het is nieuwsgierig. Ze zullen er grif nog wel verdeel kennen. En we ondertussen kunnen we vaststellen dat we gewoon nog een heel cruiserek zielen. En dan waarschijnlijk nog boei fjouwer gaan dat straks nu onder en dat voor de Indik finishen. Maar het is nieuwsgierig hoe het er in de kop gaat. Die komen dicht bij elkaar. Ja, Lemmer en Heerenveen komen dicht bij elkaar. En als je weet dat de strijd om het derde plakje, dat komt ik dichter bij elkaar. Zuidwesthoeken, Jennewoud, de Jouwer. Wiels Jennewoud voortrent bij de Jouwer. Heel knap. Ja, ze zetten maar terug hier. Heger, heger en heger kennen ze. Hier op het scootje van de Gerben van Maan. Nemen we die scootjes ik eens even nemen. De oprichter of de rijder van de SKS. De Gerben van Maanen. Heel nieuwsgierig hoe dat uitpakt. Hoe dat dan uitpakt bij die Heerenveen. Bij die bovenste tonnen. En we zorgen ik dat er nou in die kop geen ingen op avontuur gaat. Hè? Nee. Er is geen ingen als toe. Het is heel duidelijk welke slag het is. Oeh, wat een meters ben dit. En ze bleven druk houden. Dat zien we mooi dat het schip zucht. Daar komen de vlagen ik. En het bakboordswut, dan denk je van ja, waarom hing het hier dus wat bij? Daar zielen ze net mooi. Maar het is natuurlijk wel een heel stuk gewicht. Dus als je zo'n skevingers en dan ligt hem gewoon mooi 4 uit hing je, dan houdt dat het schip rechter oranje. En hoe rechter je tot water gaan, hoe harder je gaan. Hoe meer snelheid, ja. Lemmer zit er gewoon een rande van het wedstrijdveld. Die mat trode we in. Dat zullen nou. Nou, nieuwsgierig. Had Heerenveen saffelen
hicht te pakken kennen op de lemmer. Lemmer zelfs oer bakboord, had voorrang. Maar het komt dicht bij elkaar. Dat is een mooie strijd. Een strijd om het eerste plakje. Zie hoe dit uitpakt. Ik denk dat Lemmer nog correct verdel kan. Maar met Heerenveen al Arjan, dat doen ze nog net. Ze hoeven nou een beetje misschien, maar de score wordt net 4. Nee, maar het gaat is lietse worden. Dan zal zijn nood door de wing gaan. Nou, ik denk dat ze Nog nou even optimaal. terugzetten? Zou hem optimaal benutten, want straks in één keer op die ton hoor. En ze krijgen hem gunstig de hele tijd. Dus ze zullen verder en verder. En nou wordt inderdaad de finish gereed maken. Rode tonnen, dat is de finish tonnen. Hier voor de indik waar al die meesken zitten. En hier we hebben Heerenveen. Zielt nog heel die terug. En hoop het dat die vlaag terugzet. Die valt je nou ik een beetje voort. Maar die weet natuurlijk dat straks de lemmer oer stuurboord op die tonnen nog al komt. En zij willen die slag in één keer op het bakboord helje. Nou, Shannon, dat slag het. Dus ik ben nou door de wing in. Ja. En Sietse Brouwer is zelfs wel wend om eerste plakjes te pakken. Maar voor Jasper Visser zou het zijn eerste wezen. En ik denk dat ze nog rond te genoeg gaan. Maar duidelijk, Heerenveen in ongeval. En straks ik nieuwsgierig om te zien van Auke de Groot voor de Zuidwesthoek, die daar nou het beeld in vaart. Hoe lang die staan houden kan. Of kan die nog staan houden in het laatste cruiserak. En straks nog eens een keer de vaderwinserak. Kan hij dat derde plakje horen? Het geweld van de wat erachter zit. Toch snellere skippen van Jennewoord, de Jouwer en Grauw. En Grauw, ja. En de Sjöwe. Dat hoevolle heger. Ja, ze zijn natuurlijk een heel interessant. Je kan je net echt een peiling op trekken. Maar als je de hichte, het verschil tussen de lemmer en we zeggen het Heerenveen, je maakt die twee speedbootjes links in beeld, die zullen we rug op je zaal komen. En de lemmer, ja, die zielt veel verder van je zaal. Nou is die beeldhoeken, maar het betekent dan ik een beetje, maar zeg je gewoon rug, bakboord, hier op de tonnen, hier voor is, daar voor het kopje van een beetje rug ervan, weer die bjemkes ophouden. Daar maakt ze op. Dit wordt nog spannend. Ja, dit wordt een mooie strijd. Dit wordt een hele mooie strijd. Want uiteindelijk hoeft Heerenveen minder 4 als de lemmer. Als ze hem nou in één keer onzielen kennen. Dan zullen ze dat eerste plakje oornemen kennen. Maar slag het dat? Ja. Slag het dat? Mat ken Heerenveen inderdaad onzielen. Want ze matten bakboord ronden. En dan hoed Heerenveen, nou als ik het zag. Lemmer zak het al op een horizon. Ja. En dan maat Lemmer ik nog een keer door de wien. Het komt heel dicht bij me komen. Maar ken Heerenveen hem aan? Nou, dat is ik de vraag. Bissen 4 genoeg, Trossielt om een meer te kennen. Nou, spannend is in elk geval. Stuurboord Lemmer. Die maakt voorrang Jan in elk geval door Heerenveen. Ja, Heerenveen kennen hem aan. Heerenveen gaat er vertel. Ja. Het is Sietse Brouwer van Heerenveen die de koppositie neemt hier op de Hegemer ten koste van Jasper Visser van de Lemmer. Ja, ik een geweldig zielerij dan. Prachtige zielerij. Heel mooi. En Lemmer zit er nog dicht op. Jouwt het nog net door. Nee, maar
Het is nou al voor de wiensrek. Ja. En dan een heel iets kruisrakje. En dan de Aast. finish. Nou, de Denken wij. finish daar. Ja, daar kun je nog wat op avonturen. Heerenveen op 1. De Lemmer op 2. En dan hebben ze het gewoon puur op hichte pakt. Ze wou die slag goed, die ze op het vierde stros zetten. Maar dat kwam ik puur omdat ze gewoon heger vanuit die onderwiese tonwaai kwamen. En dan, dan kennen we nou nog wel een mooie street naar de finish, dat verwacht je. Ja, dat was even een pep talk van Albert. Jongens, kom op jongens. Tuurlijk is een eerste plakje mooi, maar je begint ik nog voor het kampioenschap. En dan is een tweede plak ik helemaal net zo min. Nou ja, en dan zie je de orde rot even, hè? Die even, de coach die dan even... Het is ik nog net bezield zelfs. Ze lezen nog heel mooi tel bij elkaar. Wat gaat is grut, maar de nummer 3. En is dat nog altijd de Zuidwesthoeken? Ja, dat is nog heel tijd de Zuidwesthoeken. En ja, dat gaat erachter dat... De Jennewater rint vol wat in. Je ziet mijn beeld. Auke de Groot. Maar... ik denk dat het gaat grut genoeg blijft om hun tweede plakje te behouden. En dan hebben ze een hele mooie knappe race-shield. Dat is een prachtig shield. Eigenlijk hoop ik dat want dat gun ik die man ik. Het is wat ze krijg ik al zei. Je moet er zo nou en dan even een succesje hebben, want dat houdt de motivatie erin. Zuidwesthoeken is derde en Jennewaard vierde. Dan is daar niet het verloren. Want dan zal daarachter de Jouwer komen. Grauw en Ljouwert. Dan verloor het er in die middenmoot net een heel soort. Of eens, beter zijn, daar verloor het niet. Ja, dan wat. Sieberen van ter Wischa, de skipper van Jennewaard. En naast hem zien we hem staan zijn broer Wouter van ter Wischa. Dat is zijn adviseur. Ze zullen al jaren together op dat Jennewaardse scootje. Ja. Ian en 2. Links Lemmer, Riochs, Heerenveen. De Jouwer om tonnen. Hier weer bij Lemmer. Albert rent weer naar voren daar. Die gaat weer naar zijn plakje op het voordek. De rode protestvlag, ik zeg het nog maar een keer. Protest van jou, het Jennewaard. Jennewaard dat dus vierde luidt in het klassement. Ljouwert krijgt hier weer een behoorlijke vlaag. Ja, dan rint het net, dan wil het net en dan ben je ontziek en dan reef je dus uit. Maar dan zie je dat het daar ik net helemaal online. Want dan ha je het nog net voen. Want nee. Ik Grauw is hun alweer en die rint ik een eind uit op de Ljouwerters. Je zit even wat in de tees bij... Ja, dit is even net goed. Bij Heerenveen. Bij Heerenveen. Dat scheelt ik. De vak zit net goed. De loert is brutsen. En dit is wat ik bedoelde. Als je dan die hele grote boom houdt, als je dat dan even verkeerd voert wordt. Oh, en nou is het hopen dat het net de 4 is naar die onderton. Want nee, dat scheelt, dit scheelt snel niet. En dat het een beetje hele wien is. Want je nou doet die volle minder. Nou, ze hebben een beetje gelokt dat die wien wat heel is meer. Dus dan dat is die loert werkt het net optimaal. Maar
de Fokkerloert bij de Grauwse Ziezegen. Het was er om in lezen. Jerveen, ja. Bij Jerveen, dank Jerveen. Schön. Gelukkig kennen ze genoeg druk. En ze hebben reserveloert. Oh ja, ze hebben nog hier. Leidt hij dan onder in het schip? Ja, die komt onder het schip bij. Maar dat zijn hachelijke momenten. Je zegt dat is zo'n ding. En dan, dat ding had toch een trostsnee van 10 en 12 centimeter. Het is toch een flinke beam. En als je daar op een verkeerde kant staat of ze in de holle krijgen, dan maakt hij er weer in. En hier het beeld van Jennewoud, maar de voor Zuidwesthoeken. Dit ben de eerste fjouwer in de wedstrijd. En rechts in het beeld zien we het finishskip. De Zevenwolden bij Tonsiezonnegang. Ja, en dan is het... het is maar een heel kwart kruisrekje dan. Kwart kruisrekje inderdaad, van die onderste ton. En dan mooi voor het publiek finishen. Voor het publiek, dat zien we ze correct, heel mooi op beeld. Dat man machtig daar onder in dik zit. Mooi, wat zijn nou? Ik even in beeld, het dorp. Ja, het dorp. Dit is vooral het vakantiepark, nevens mij. Ja, maar ja, het begint het bij haast ieder dorp in Friesland ontwetter maar gaat. Ja, er vindt nog wel altijd op het eerste plaats, of altijd, maar nog op het eerste plaats. Je wordt het bevestigd. De finishvlaggen. De witte vlaggen, maar blauw blok. De finishvlaggen. Nou, en je moet al hele gekke dingen voor Jerveen gebeuren, want misschien Lemmer gliek door de wien. Dat doen ze, maar dan zal Jerveen, ik reageer, het lijkt het mij. Lemmer beziekt het toch al. Wat doet Jerveen? Ja, die gaat ik mooi. Die gaat verdedigen op de Lemmer. Dat is heel verstandig. Dat je in dezelfde slag naar de finish gaat als het orenskip. Ook al is hij wat minder gunstig. Maar dan weet je in elk geval, je zit er altijd boppen. Dat zien we nou mooi. Toch even mooi bezacht. Even een pripperke van Jasper Visser van het Lemster Scootje. Met u dagen. Zil natuurlijk. Ik wil een beetje een pijn in de buikgevoel hebben van dat je onderwijs binnen naar je eerste onderwinning. En je had er haast meer dan een uur op koplijn. Ja. En dan in het laatste rak. Dan verlies je het. De laatste kruisrak wil je gewoon op hichte voorbij zielt terug. Deze Matje Doorn van Jerveense Scootjes. De familie Brouwer. Harmen ziet ze drinken. Alle hier aan boord. Mooi de jongsmas erbij. En ook dit. Ja, nou toch even een mooie street. De Lemmer erachterdel. Nou zien als ze Jerveen reageren. Dat doen ze nou. Ligt door de wien. Maar het ziet ik net zo vier meer van mijn koraal, hè. Ik vind dat... Het is nog wel even mooi. Nog even een tactisch spultje. Het is maar een heel iets eindje. En het is ook maar een kwart finishlintje, vond ik, ja? De finish lijkt tussen het startskip en het tonsje. En de Giet Lemmer weer, ja. We hebben een bakboord, ja, dat is... ze hebben voorrang, Jerveen. Dus maar ze matten al vallen, hè, de Lemsters. Dus dat dicht zit ze erbij. En kan Jerveen dan de startline ontzielen. Dat is de volgende de finishline, want de we beginnen... Het is wel dichter bij 12 uur, maar... Dit wordt nog heel spannend. Nou, ja. Ik denk wel, ze nou gaan ze en nou kan ze recht op de finish aan. Wil Lemmer nog wel eens een keer nog door de wien. Die kan hem net berinnen, de finishlijn. Maar ze komen wel op stuurboord. En bij ze op tijd op stuurboord voort. Voor de man voorop zult het zijn.
Ja, ben ze op dit... Ja, nee, dat ben ze net. Ze gaan weer door de wien. Ze maken door de wien. En kan Lemmer hem nou opsteken? Nee, rug met de kop in de Jajer. Ja, correct. De oerwinning. En deze is mooi, hè. Nooit lang war. De tweede dooioverwinning voor Sietse Brouwer. Ik heb het idee dat Sietse even uitpuffen moest. Want het was nog even heel spannend er op het lijst. Maar ze hebben hem pakt. Heerenveen eerste, Lemmer tweede. En dan nou dadelijk de finish van de noemertraaien. Zuidwesthoeken. Hansie. En dat wordt ik nieuwsgierig, want hoe komt Jenne Wout maar de Zuidwesthoek? De chauffeurs over stuurboord Jenne Wout, bakboord de Zuidwesthoeken. Ik ken het zo net zien. Het lijkt wel dat ze er achter deel gaan, maar de Zuidwesthoeken mat nog. Oeh. Ja, dit is een mooie strijd. Dit is weer een mooie strijd. We treden een vierde plakje. Dan is het echt, Jer. En als Jenne Wout nou vol gas jouwt, die liet hem wat vallen. En hoe het komt de Zuidwesthoeken op gang? En dan moeten we mais het lijntje zien. We moeten mais voor boeien zien. Want dan kun je, dat kun je zo beter zien. Maar dan moet je ijs. En dat kan ijs als alleen van het finishkip als je worden. Schat op schat wordt dit. En het is moeilijk te bepalen. Het is heel dreig te bepalen. Nou kunnen we beter zien. We suggereren die ene tonnen. En Jenne Wout laat hem vallen. Dat gewoon gang. Ja, Jer. Jenne Wout wint Jenne dat Wout correct. pakt de Zuidwesthoek. En Zuidwesthoek steekt hem op, maar is het op tijd? Nee. Ik door het net te zeggen. Dat ken je net van deze hoek zien. En Niels wij het commentaar van die oude collega van het boordje. Boordjegenoot Gjalti site van Zuidwesthoeken correct net op het eereskafat. Hij zit erachter. Dus hij zal dat goed jongen hebben. Dan het Jenne Wout correct dat derde plakje pakt. Ik zou deze onder voorbehoud, want het is weer scot op scot. Het weer echt scot op scot. En er is maar één die het bepaalt en dat is op het finishskip. Ja. En dan zeggen we hoe goed de Jenne Woutse zielt ha, want die ben hier de jouwer. Ik 4 voor, want die komt nou als 5e op de finish on. En daar zit Grauw nog wat dichtbij, maar die zullen het net bedriegen kennen. De mooiste. De jouwer op 5 noteren. Geertje David Scott. En Grauw. Zal zat door de wien gaan. Daar hebben we de Ljouwerters nog en die lezen plotsen nou en dan hier. Ik heb het toch zeggen, ze zitten nog wel bij de eerste zoon, de Ljouwerters, maar... En ja, daar zeggen we toch wat gelatenheid bij het Grauwste scootje. Een drege wedstrijd. Wel wat niet voor een zielt, maar echt Juwet werd die start net super. Of net wat van zijn wend binnen. Nee, dat is het vooral. Hè? En daar zien we de eerste protestvlagen. Hij komt mooi de protestvlagen over de finish. En Ljouwert, Willem Zwaga, die gaat aan zijn naar de drillpolen. Daar is het protesthokje. En die zet zijn protest. Sjen Jenne Wout zet er terug. Daar liet je ik net blied aan boord. Een hele drege middag voor het Ljouwerter scootje. Ja. Dus dat de finish hier teruggaat. En dan, ja, dan heb je de Akkermes komen. Wat zijn? Nee, dit binnen achterbleef. Ja, Zuidwesthoek, die binnen er al terug. Het is Akkerem wat nou als die komt als 8e nou op de finish on. Zie ik helemaal achterin. En dan is IJs de nummers 1 tot en met 8 hetzelfde rijtje weer op de Zuidwesthoek en naai. Die had ze tussen het linker rijtje wrakselen. Krijgt net het derde plakje, maar wel op een mooi vierde plakje. En hier het schot voor Akkerem. Akkerem. Ja. Ja, en Maaike die is alweer on boord bij Heerenveen.
Die zullen eens nemen praten met skipper Sietse Brouwer. Die het ongetwijfeld heel blij wezen zal. En waarschijnlijk ik al een analyse klaar het van de wedstrijd. Op thuiswetter. Op het thuiswetter komt wat zijn hier. Oer de finish. Ja, ik sta hier op het achterdek bij Sietse Brouwer. Sietse, Lokweeske. Ja, dankjewel. Wat een allemachtig spannende wedstrijd. Ja, voor hem. Nou ja. Kijk, daar stond ik wel even kniep dus, tot net. Ja, vooral het laatste stukje weer spannend, hè. Nou, ik denk dat we er misschien bij een hele mooie strijd van maken, hè. En zij passen goed op ons, de hele wedstrijd. Nou, de ene laatste raak krijgen even iets heen. Die wien draaien een beetje en daar profiteren we wat van. Toen moesten we vlak achter hem del. Toen kwamen we wat heger uit bij de boeikjes en zo konden we hem pakken. We konden één keer naar die boei daar, dus dat was wel heel fijn op bakboord. Nou ja, dat was eigenlijk de winnaar. Maar dan wist van ja, dat laatste voor de wien zijn, dan wist van hé, ze zitten dicht op ons. Dan moest gewoon een goede boeironding hebben, zodat ze er net boven komen. Zodat het vrij is om te draaien. Maar ze draaien voor die boei nou maar ja, dat binnen van die. Dan moet het wel precies goed van al. Maar dat is goed gegaan, hartstikke fijn. Ja. Ja, want het liep er even op dat, dit is hier weer gezellig natuurlijk, dat dit gaat juist hield die grutterwaard eerst tussen Jim en de Lemmer. Maar Jim hebben er toch dat laatste rak dan inhelje te witten. Ja, klopt. Ja. Dat zei ik de windrijden een beetje en toen hebben we eigenlijk nooit meer in hoorn. En we konden telkens wat heger, wat hechter pakken. En ja, dat was op zich de winnaar. Nou ja, toen kon we flink een stuk heger dan Lemmer komen. En dat was de winnaar van ons, voor ons. Die tweede Daewoo-winning, hoe viel dat nou? Ja, prima. Helemaal prima. Lekker, zo'n Daewoo-winning weer. Dus nee, dat is voor ons hartstikke mooi. Dus dat ging wel lekker toch. Prima. Geniet ervan en... Ja, spreek je. Die jongen, dat is voor het eerst skipper dit hier. En dan denk ik van ja, dat is goed jongen. En dat vind ik mooi om te zien. En we zien groeien op elkaar op. En dan zie je het zien elkaar, dat is ook mooi. Dat zijn een van die dingen. Dat is al wat er ook een beetje het sentiment wat erbij komt. En dat is voor ons geweldig. Ik ben hartstikke blij mee. En die jongens ook fantastisch. Ja, en het is ook leuk dat die ik nog een beetje dreig maakt, hè? Nou ja, tuurlijk. Ja, het is gewoon, die scootjes erin al eens snel. En nou ja, ik bedoel, dan is het mooi dat je een duel dat je ze echt ziet pakken. En dat is gewoon fijn. Maar dan rint het ook goed met het schip voor. En dat is zo fijn, dat is lekker. En je hebt gewoon een heel soort vertrouwen in het scootje. Maar ja, dat is ook wel een beetje... We hebben maar Heerenveen, wat we vaak hebben. We hebben een hartstikke mooi schip en nou ja, hartstikke top. En een prachtige bemanning zat dus Jannik, hè? Ja, we hebben een hele fijne bemanning. En dat is ik. We zijn echt een ploeg met elkaar, maat en ik van elkaar. Maar we gingen gewoon voor kort rood viewer, dus dat is lekker. En alle jonge jongens, relatief jong, zelf nog jong. Maar het is, denk even om dat zweet. Ja, machtig. We waren bij het skip van Heerenveen en dan moet je maar lekker even hier op drinken. Dankjewel, dankjewel. Succes nog. Ja, dankjewel. Dat wie Sietse Brouwer, de winnaar van Joet, met Heerenveense scootje, met de Gerbe van Manen. Ja, zij pakken Joet dat eerste plak. Op een tweede plak finisje de Lemmer. En treien dat door we nou wel te zeggen finisje Jennewoud. Vlak daarachter het weer echt schat op schat. Er zal nog net een seconde tussen zitten hebben. De Zuidwesthoeken 5 is dan de Jouwer. 6 Grauw, Zoon, Ljouwert. 8 Akkeren, 9 Woud zijn. 10 Langwaar, Alve, Huzum, 12 Drachten. Tretjen de hele mannen. Dat is de uitslag van het Scootse Joet op de Hegememar bij Woudsijn. En als we dan, we moeten natuurlijk wel eventjes in de achterholle horen dat Jenne Woud nog een protest zien hem het. Want Ljouwert is mooi een protestvlag over de finish komen. En dus... Langwaar kent het protest zien Ljouwert te gaan. Dus dat krijgen wij terug. Dus... dat is ik nog even aanwaarts. En ik ga net zien dat ze over de streek kan binnen met de rode vlag. Maar dat neem ik aan dat dat trok is. Dus 2 protesten. Dan is deze uitslag, zat ik hem secret opneemt hebben, nog absoluut net definitief. Het wordt pas definitief als de jury klaar is met de behandeling van de protesten.
Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Die is goed. Ja, vrouwje, dat wordt zwemmen. En daarna, hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Voor een oren motor. Outboard Occasions in Oortrup. Altijd 1000 nije en jongbroek de buitenboordmotoren op variët. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Tjerk. Yo, Freek. Wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn. Doe maar ja, dat met. Heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsonoeren besteld. Dezelfde tijd nog bezorgen. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten. Tegenvlug. Gratis leveren. Waarom was daar nog in? Kom maar, ja. Het is net zo dat wat de heer Albers zei, dat je cowboys met lasso's dat jilt uit Jan gaan. Ik ben vastboen om hem en hier ook al sleen, klapt, schot van de fietsaartreun, inbeddertreun. Ik ben net van de financiële zaken van de provincie. Wat ik wel weet is dat het al tas zijn is en dat het allokeerd is en nu ga je het over €50.000. Goedemorgen. Stem op 22 november op les 15, BBB. Als wij niks doen, dan komt het net kwijt. Dan liet de hele agrarische sector naar de knoppen. Nou, eerst zie ik dan. Wie is hier dat ooit tocht? Ja, dat moet je niet aan mij vragen. Je had gewoon eventjes moeten overleggen. En op inhoud, wat ik zei, dan moet knetteren. Dat is ook wel een beetje heel. Het is wel heel goed dat het uw soort de rekening zetten. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Sietse Brouwer, maar het scootje De Gerben van Manen. Zij finishen hier als allereerste op Hegememar en winnen dus die 6e wedstrijd van het SKS kampioenschap 2024. Ja, we zitten even onderin, Dirk en Rijenga, omdat het nou het wetter komt nou met bakken uit de loft. Hoe zal het nou? Natuurlijk is het een prachtige overwinning van Heerenveen, maar hoe zal het nou met het Lemse scootje wezen? Maar Jasper Visser, de hele wedstrijd op kop en op het eind.
En laten ze het toch lezen. Nou, ik hoop dat ze blied binnen mijn tweede plak, want het heeft ze dus dik verzinnen. Maar ja, als je zo nipt verslaan worden, krijg voor de finish, ja, dan is dat wel even zoer. Maar ik hoop dat het straks voor hun net meer zoer is. Maar ik kan me voorstellen dat het nou even heel vervelend is. Ja, Ja, want de spanning, want het liep op een gegeven moment dat die wedstrijd wel kleer wie, hè? Ja. Maar de spanning ziet hem in de stut. In de stut, ja. Er weer een hele lange stuurbootslag en Heerenveen krek wat heger en hudder. Ja, en dat zij ziet ik al, daar had er eigenlijk de wedstrijd won. Ja, en dan is het voor Lemmer jammer dat krek die wedstrijd zo lang duren. Maar Ja. En toen zei het van tevoren, het is Lemster waar. Nou Ja. ja, dat is hartstikke gelijk. Zeker, maar blijkbaar ik Heerenveen waar. Ja, ja. Nee. En Nee, Zuidwesthoeken waar. heel goed in. Zuidwesthoek ik trouwens, fantastisch mooi schild. Ja, toch? Ja. Ja, die zit er bij de start al goed bij, kon mooi vloot houden. En dan inderdaad krek net redden. Die zitten krek zoals Lemmer waarschijnlijk. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Waarschijnlijk. Maar het zit wel echt heel dicht bij elkaar dan, hè? Ja, dat is sowieso leuk voor deze competitie dit hier. Ja. En dat zo'n Zuidwesthoeken dan even tussen zit, joh. Fantastisch. En dan eventjes naar die oorenscootjes. Hè? De scootjes van tevoren dat we zijn van, ja, toch de favorieten. Het Grauwse scootje, Ljouwert. Ljouwert eindigt nou echt op het, even zesde plak, Grauw vijfde. Ja, dat valt dan toch of net? Ja, daar hier wat meer van verwachten. Ja, ik zei zelfs Jenne Wout dat die een beetje uitvallen zo. Dat liep eerst examen, maar die krabbelden goed weer om. Dus heel goed dien van die man. En die zitten er in het klassement ik nog fantastisch bij, zeggen we krek. Dus nee, mooi. Ja, en Lauwert en Grauw, ja, die vallen wat in. Heel benieuwd wat dat de komende dagen brengt. Maar hoe zit het dan bijvoorbeeld met Jasper Visser, het Lemse scootje? Je bent constant ben je op kop op het ziel, on kop op het ziel. En dan show je dan altijd achterom, ben je daar vooral mee bezig of maak je dat nou juist net van? Nou, je bent sowieso met jezelf bezig wezen. Maar er is sowieso iemand die achterom shot en shot wat de concurrentie doet. Dan moet je En waar op is dat dan? reageren. Is dat de adviseur? Ik denk dat dat als adviseur is in dit geval, ja. Daar moet je op reageren. Maar ja, als een oor heuger zielt en sneller, ja, dan houdt het op een gegeven moment een beetje op. Ja. Ja, ik dacht op een gegeven moment, misschien is Sietse Brouwer wel tevreden met een plak 2. Want die shot gewoon al naar het klassement. En dan is een tweede plak geen risico nemen, dan is dat ook nog. Ja, maar hij hoeft er net volle risico te nemen om deze overwinning te pakken. Nee, skip wie sneller. Daar kwam het eigenlijk op deel. Ja, en dan nog eventjes met jouw scootje, Rinus de Jong. Want die had zo'n jongens, oké, even wat minder kamikaze acties, geen risico. Rinus, even wat rustiger hoor. Van, hoe had hij het dier? Hij wil van die bijnaam houden, denk ik. Ja. Hij weer nou een beetje onder voorzichtige kant? Nou ja, hij ziet net in volle situaties dat het echt spannend weer. Maar misschien weer de start wel wat te voorzichtig voor hem. Ja. Ja, want we komen aanstaan bij de dijuitslag, maar er binnen gewoon wat protesten. Dat weten we net hoe dat precies komt. De Ljouwert had een protestje in Jenne Woord. Wat vies je? Ja, ik heb het zien en ik denk net als de camerabeelden bruken mij bij de jury. Dus dan wordt het misschien een lastig verhaal van Jenne Woord. Maar ik denk het mooie wel trouwens, een mooie camerabeeldenbroek. Oké, dan denk ik dat er voor Jenne Woord net zo vol aan de hand is. Oké, en dan Langwaar protesteert ik nog tegen Ljouwert? Heb ik net zo'n situatie, weet ik net. Nee. Oké, dat weet ik zelf trouwens ook net. Want in één keer zeggen we wel de reden vlagen bij Langwaar in het wand. Ja. Maar geen idee wat er precies gebeurd is. Nee. We hebben in elk geval de uitslag hier bij Woord zijn op een hege moment hebben we op kaart. Op het eerste plak hebben we natuurlijk Jereveen. Mooi de Gerben van Manen. Op plak 2 de Lemmer. Treien Jennewoord. En krijgt daarachter heel knap de Zuidwesthoeken op het vierde plak. Dan de Jouwer, vijfde. Zesde Grauw. Zoon Ljouwert. 8 Akkerum. 9 Woord zijn. 10 Langwaar, Olverhuzum, dan Drachten en op het 13e plak is het dan de hele mannen. Ja, en dan komt het. Dan gaan we naar het klassement. En dan weten we dus echt dat het echt, ja, het is lang geleden dat het zo spannend is. Ja, het gaat om het zien, toch? Ja, want even op kaart jongens, we zetten hem gewoon op kaart. De nieuwe klassementsleider. De man met de nieuwe wimpel aan zijn voor op het scootje. Dat is Jennewoord met 13,3. Dan Jereveen, 13,8. Dan het jouwste scootje, 14,8. De Lemmer, 9. Grauw, 20,9. En Ljouwert, 21. Dan is er Liets God met Akkerum, 26. En de Zuidwesthoeken, dan wordt het God wel echt grut. Die zitten op 39. Langwaar, Drachten, Huzum, Woordzijn. De hele mannen. En onderaan Snits. Maar die had hem dus bij Verommelutsen uit dit kampioenschap. Vanwege Jappie Visser, die het in het ziekenhuis te lonen is. Ja, en hij koprenner, Jenne Woord. We moeten toch stellen, ik wil een beetje de verrassing van dit kampioenschap. Ja. Sieberen van te Wisga. Maar stip de verrassing van dit kampioenschap. Maar stip? Ja, maar hartstikke leuk. Die man zielen hartstikke hut. Het Joet ik ben bewezen. Ik hoop dat ze het volhouden kunnen de komende dagen.
Ja. Ja, maar ik dan, want ze moeten dus nou, we weten, ze kunnen goed zielen op het Smellewetter. Dat weten we op Veenhoop bij Jennewoord. Maar Joert litten ze dus ook zien. Ja, ze kunnen weer omkomen. Ze voelen een beetje fut, maar komen weer om. Hopelijk is de wedstrijd morgen terug. Dat wordt nog een beetje kritisch, denk ik. Ja, Storm Floris komt er hoor. Floris is in de buurt, maar ja, goed. Maar wat denk je? Ik denk dat het morgen net terug gaat. Maar dan komen er fantastisch mooie wedstrijden op Lemmer en een mooie slotwedstrijd op Snits. Daar ben je toch sowieso bij? Daar ben ik sowieso bij, ja. Ja, dat wordt prachtig. De apotheose van dit SKS-kampioenschap. Tiegetank, Dirk-Jan, dat is erbij wie is. We gaan aanstaan nog een podcast opnemen. Ja, leuk. Doe ik nog. Ja, dat wist wat er van die verwachten wordt, hè? Absoluut. Bout uitspraken in de podcast. Oh, wat een klapper. Die is aanstaan. Ik werk een bij Omroep Friesland op de televisie. Maar zelfs ook op de online kanalen en via YouTube. En ook via de Omroep-app en omroepfriesland.nl. Morgen, dan ben we de weg. Laten we vooral hopen dat het teruggaat bij Eerlehuizen. We hopen het. En ik zou zeggen, wij zijn er in elk geval bij om kwartier voor 12. Mijn nieuwe oorlevering. Dus van het Scootsie editie 2024. Graag ontmoeten. Dan vanuit Eerlehuizen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Service en Auto's.